jongelui, dames en heren. Misschien verging het u hetzelfde zoals het mij tussen de middag verging. Ik was een rondje gaan lopen buiten en zag overal alle blaadjes en bloemetjes uitkomen. En of je nou tussen de middag een rondje wandelt of van school naar huis fietst, zoals jullie dat gedaan hebben. Wat opvallend is, is dat je de grootheid van de schepping en ik hoop ook van de schepper daarin hebt gezien. Hartelijk welkom op deze themaavond over schepping en evolutie. Hoe bestaat het? Het onderwerp staat behoorlijk in de belangstelling momenteel. En dat hebben we te danken aan het optreden van Andries Knevel, onder meer enige tijd geleden. Er zijn veel vragen over dit onderwerp. En wij suggereren niet alles te kunnen beantwoorden. Maar we zijn wel heel blij dat er een gezamenlijk optreden is van de Jeugdbond Gereformeerde Gemeente, Jeugdwerk Christelijk Gereformeerde Kerk, Jeugdwerk Hersteld Hervormde Kerk en ons bedrijf de RD Media Groep. Om het een beetje populair te zeggen, ik vind het klasse dat we dit met elkaar kunnen organiseren. En ik wil de organisaties dan ook allemaal hartelijk bedanken voor hun constructieve bijdrage en de manier waarop we dit met elkaar hebben gedaan. Een bijzonder welkom aan de sprekers, professor Douma, professor Dekker, professor van Nieuw-Amerongen, professor Paul en onze gespreksleider Steef de Bruin. Steef heeft geen professortitel, maar ik verzeker u dat hij buitengewoon deskundig is. En hij zal de sprekers straks ook verder introduceren. Wij zijn bijzonder blij met de hoge opkomst. Nog niet alle stoelen zijn bezet, maar dat komt omdat het verkeer nog tegen zit. Er zijn ook een hoop mensen, veel mensen, die meeluisteren via ons, zeg maar, videokanaal. Ook deze mensen wil ik allemaal hartelijk welkom heten. En ik ben blij dat ook jullie meeluisteren vanavond. Het tekent de interesse. Ik wil deze bijeenkomst graag op de gebruikelijke manier openen, door een stukje te lezen uit de Bijbel en vervolgens een zegen te vragen over deze avond. Het stukje wat ik met u wil lezen, kunt u vinden in Psalm 8. Het is een bekende psalm, maar het is een psalm die wel heel kernachtig weergeeft hoe wij vanuit Bijbels perspectief tegen de werken van God en de schepping in het bijzonder aankijken. Ik zal hem u voorlezen. Een psalm van David voor de opperzangmeester op de Gittit. O Heere, onze Heere, hoe heerlijk is uw naam op de ganse aarde. Gij die uw majesteit gesteld hebt boven de hemelen. Uit de mond der kinderen en der zuigelingen hebt gij sterkte gegrondvest, om uw tegenpartijen wil, om de vijand en de wraakgierige te doen ophouden. Als ik uw hemel aanzie, het werk van uw vingers, de maan en de sterren die gij bereid hebt, wat is de mens dat gij zijner gedenkt en de zoon des mensen dat gij hem bezoekt en hebt hem een weinig minder gemaakt dan de engelen en hebt hem met eer en heerlijkheid gekroond? Gij doet hem heersen over de werken uw handen. Gij hebt alles onder zijn voeten gezet. Schapen en ossen, alle die, ook mede de dieren des velds, het gevogelte des hemels en de vissen der zee, hetgeen de paden der zeeën doorwandelt. O Heere, onze Heere, hoe heerlijk is uw naam op de ganse aarde. Zullen we een zegen vragen voor deze avond?
Heere, aan het begin van deze avond past het ons dat wij tot u komen. En dan bent u die heilige, almachtige God, die boven alle dingen staat. U bent het die alles regeert. En uw besturing gaat over alle dingen. Heere, leer ons zien dat wij slechts nietige mensen zijn. En wat is dan ons verstand vergeleken bij het uwe? Doe ons eerbiedig tot u naderen. Dat hebben we gelezen uit uw woord, dat u de mensen maar een beetje minder, een weinig minder hebt gemaakt dan de engelen. Heere, het is uw wijsheid, uw kracht en uw macht. En dat zelfs uit de mond van zuigelingen uw lof wordt geprezen. Vanuit onszelf is het onmogelijk om uw wijsheid te peilen, om te zien in uw alwetendheid en in uw kracht. U was het die Adam schiep uit het niets. U was het die Abraham en Sara na vele jaren toch een kind gaf. U was het die Manasse bekeerde. En u was het die onbegrijpelijk de maagd Maria deed zwanger worden. Uw liefde werd geopenbaard, voor ons mensenverstand onbegrijpelijk. Maar het is uw almachtige en goddelijke kracht. Heere, leer ons te zien dat uw wegen wonderlijk zijn en dat ze hoger gaan dan onze gedachten. Ten diepste kunnen we het alleen doorzien als we weet hebben van het wonder in ons leven. Dat uw Zoon naar deze wereld kwam om zondaren te zaligen. Dat alleen het bloed van Jezus Christus reinigt van alle zonden. Wilt u ons vanavond een goede en gezegende avond geven? We vragen u of u wilt zijn met de sprekers. Wilt u ze ook wijsheid geven, inzicht, dat de voorbereidingen tot hun recht mogen komen? En wilt u geven wat nodig is? Dat bidden wij van u alleen om Jezus wil. Amen. Als Reformatorisch Dagblad, onderdeel van de RD Media Groep, streven wij ernaar om heel regelmatig onze abonnees, maar ook niet-abonnees, een goede, constructieve avond te verzorgen. Vaak over een actueel onderwerp wat goed is voor uw kennis en voor ons imago. Ik hoop dat u allemaal een abonnement heeft. Heeft u het niet, dan kunt u het vanavond nog oplossen. Voor jongeren is dat lastig, want die hebben dat niet. Dat geeft ook niet. Ik wil jullie oproepen om regelmatig onze website te bezoeken. Wij hebben daar een prachtige videoproductie staan over het Darwinjaar. En ik ben er eigenlijk best wel een beetje trots op dat we die gemaakt hebben. En wij verwachten dit jaar ook met nieuwe producten te komen voor de leeftijdsgroep 12 tot 20 jaar. En dat zullen we te zijner tijd ook wel communiceren. Ik heb één huishoudelijke mededeling, los van het feit dat mobieltjes natuurlijk uitstaan, is dat er uitrijkaarten straks te koop zijn hier in de foyer. Zo mooi heet dat hier. Thuis noemen we dat gewoon in de hal. En daar kunt u de uitrijkaart kopen. Ik wens iedereen een gezellige, leerzame en positieve avond. En geef nu graag het woord aan mijn collega Steef de Bruin, die voor de rest van de avond de leiding op zich neemt. Ja, Bart, dankjewel.
ben niet zo gewend om mijn directeur te bekritiseren, maar hij maakt al een flinke fout. Vanavond hoeft de mobieltjes niet uit te staan. Integendeel, jullie, u kunt via sms vragen stellen. Vragen die binnenkomen in de regiekamer en waarvan er een aantal ook doorgeleid zullen worden naar de gesprekken die we vanavond hier hopen te hebben. Ik wil graag beginnen met een verhaal wat ik 2 weken geleden hoorde op de radio. En dat was een verslag van een archeologische vondst. Niet zo'n hele bijzondere vondst. Het was de vondst van een fossiel verfblik. Je zult je afvragen, wat is dat dan, een fossiel verfblik? Nou, het was een vondst die bijzonder was omdat er blauwe verf in dit blik zat. Pruisische blauwe verf, om precies te zijn. Nou, wie gaat er nu zoeken naar verfblikken? Dit blik is gevonden in de tuin van de pastorie in het Brabantse plaatsje Nuenen. En in die pastorie heeft van 1883 tot 1885 de bekende kunstschilder Vincent van Gogh gewoond. Dus je begrijpt, als mensen daar een verfblik vinden, dat ze heel snel denken, nou, wie weet, misschien. Zeker omdat er in dat verfblik ook nog haren zaten. En een van die haren was rood. En voor wie dat niet weet, zijn heel wat zelfportretten van Vincent van Gogh in omloop. Die had wat rossig haar. Bovendien zat er een marterhaar in het verfblik. En kunstschilders gebruiken marterharen voor hun penselen. Dus het kon bijna niet anders. Dit moet wel het verfblik van Vincent van Gogh zijn. En ja, wat raadt u? De kop in het Eindhovens Dagblad luidde dan ook verfblik van Gogh gevonden. Misschien denkt u, wat heeft dat nou te maken met het thema van vanavond? Het heeft er best wel veel mee te maken. Het gaat vanavond over schepping en evolutie, maar eigenlijk gaat het over geloof en wetenschap. En het snijvlak daartussen. En wat is hier gebeurd? Mensen gingen spitten in die tuin, verwachten daar iets te vinden van Van Gogh, want daar had Van Gogh gewoond, vinden een verfblik, trekken de conclusie, dat moet wel van hem zijn. En dat die rode haar ook van een langslopende rode kat kan zijn, daar denk je dan even niet aan. En dat in diezelfde pastorie in 1912 ook een andere kunstschilder heeft gewoond, daar denk je dan even niet aan. Want je wil heel graag die conclusie trekken dat het van Van Gogh was. Dat noemen we een vooronderstelling. Je begint aan een stukje onderzoek, terwijl je al een bepaalde richting opdenkt. Dat is best gevaarlijk. Zeker voor wetenschappers. Wetenschappers hebben daarom ook een goede methode bedacht om aan die valstrik te ontkomen. Die valstrik van vooronderstellingen, van subjectieve inkleuring. Hoe doen ze dat? Als ze een resultaat hebben gevonden, dan wordt dat ingestuurd naar een tijdschrift. Het tijdschrift dat stuurt dat conceptartikel toe aan collega-wetenschappers en die beoordeelt dat heel kritisch. En pas als die het hebben goedgekeurd of als ze wijzigingen hebben voorgesteld, mag het artikel geplaatst worden. Dat noemen we peer review. Het artikel wordt gewikt en gewogen en pas als het gepubliceerd is, heeft het de status van een wetenschappelijk resultaat. Nou, een van de wetenschappers die daar best wel veel ervaring mee heeft, dat is professor Dekker. Professor Dekker is in ons midden vanavond en ik wil graag met hem wat doorspreken over zijn werk en vooral ook de dingen die hij eromheen doet. Mag ik u uitnodigen, professor Dekker, om hier plaats te nemen? Ja, dankjewel. Ik blijf even staan. Oh, en ik mag u mag gaan zitten. Ik doe dat een beetje uit beleefdheid, want we staan hier bij een topwetenschapper. Dan ga ik ook staan uit beleefdheid, hoor. Dat vind ik heel onbeleefd om dat te gaan zitten. Gaan we straks samen zitten. Ja? Oké. Okay. Maar ik doe dat ook omdat ik graag wat wil voorlezen daar, voor die mensen in de zaal die u wat minder goed kennen.
Ik lees even voor wat ik gevonden heb op de site van de Nederlandse Organisatie van Wetenschappelijk Onderzoek, NWO. En de aanleiding daarvoor was dat u heel regelmatig, 13 keer tussen 1997 en 2002, hebt gepubliceerd in de tijdschriften Nature and Science. En voor wie dat niet weet, dat is echt wel het neusje van de zalm. Dat zeg ik goed, hè? Ja, dat wetenschappelijk tijdschriften, ja. Dat zijn de toptijdschriften. En ik heb ook wel eens een tijdje in het laboratorium rondgelopen. Nou, als je daar... Ik weet niet of dat bij u ook zo was, maar... Absoluut. Ja, precies. Taart. Taart, dat is reden voor taart. Ja. Voor NWO was het reden om u in 2004 de Spinoza-premie uit te reiken. En daarbij, daar ging even zo'n cover langs, hè, want er kwamen ook nog 5 covers in die periode. Daarbij zei NWO, het werk van Dekker is wereldberoemd. Hij wordt op een voor de fysica, de natuurkunde, buitengewoon hoge schaal geciteerd, door andere wetenschappers aangehaald. Zonder twijfel is hij in het buitenland op dit moment een van de bekendste Nederlandse natuurkundigen. Steeds was Dekkers onderzoek van zeer hoge kwaliteit. De overtuiging is dan ook dat Dekker met zijn nieuwe groep snel tot de wereldtop zal behoren. Ik weet niet of u al naast uw schoenen loopt, maar... Ja. Laten we snel verder gaan. Zeg maar, ga zitten, hè? Ja, precies. Ja. En anders heb ik nog wel een reden voor u om u weer een beetje omlaag te halen. Want er zijn ook mensen die er toch iets anders over denken. Dat is jammer. Ja, maar daar kunnen we misschien over praten. Komt. Ik haal het citaat aan van een collega-wetenschapper. Een natuurkundige uit Delft. Iemand die... niet de Spinoza-premie, althans niet bij mijn weten, heeft gekregen, maar de echte Nobelprijs. De Spinoza-premie wordt als een Nederlandse Nobelprijs genoemd. Maar Simon van der Meer, een fysicus die nog in God gelooft, is een schizofreen. Met andere woorden, zegt van der Meer, je moet wel een gespleten persoonlijkheid hebben om in God te geloven. Het is zo onverenigbaar, geloof en wetenschap. Een echte wetenschapper is ongelovig. Ik doe nog even een schepje bovenop. Herman Philipsen, hoogleraar filosofie in Utrecht, voorheen in Leiden. Hij zegt, de atheïst is niet arrogant, hij denkt alleen beter na. Even tot je door laat te dringen. Dat is een beetje arrogant statement. Hè? Eigenlijk wel, ja. Maar goed, heeft hij toch maar even gezegd. Hij zegt eigenlijk, als je maar goed genoeg nadenkt, word je vanzelf atheïst. Verlies je vanzelf je geloof in God. En om er nog een schepje bovenop te doen, van iemand die haast nog hogere stelling heeft, Richard Dawkins, evolutiebioloog, heel bekende in dit veld, hè? De man achter de campagne met slogans op bussen in Londen, die humanistische campagne, er is geen God, maak je geen zorgen, geniet van het leven. Op de bussen staat, er is waarschijnlijk geen God, maar Dawkins die wil het nog net ietsje... Er is geen God, maak je geen zorgen. 1 letter fout. G. Precies. Ja, ik heb gehoord dat er acties zijn om die letter gewoon weg te strepen. Ja. Professor Dekker, u bent wetenschapper. U bent wetenschapper van het niveau, dat mag ik toch wel zeggen, van dit soort mensen, van de meer Philipsen, Dawkins. Maar u gelooft wel in God. Sterker nog, u heeft... nog maar kort geleden een mooi boek uitgegeven. Geleerd en gelovig. Ik moet zeggen, ik heb het niet helemaal gelezen, maar wel een behoorlijk deel ervan. En met plezier. Er staan hele mooie dingen in. Het hoofdstuk van u had ik al eerder gelezen, achterin. En wat ik er mooier vind, is dat u zulke persoonlijke dingen in heeft gezegd. Het is eigenlijk een beetje biografisch haast, hè? Ja, dat zijn zeg maar levensverhalen van wetenschappers... Precies. 22 wetenschappers van de pedagogiek tot de psychiatrie, tot de natuurkunde, tot de filosofie. Allemaal hoogleraren, allemaal gevierde wetenschappers en ze zijn allemaal gelovig. Precies. En u geeft zich erg bloot daarin, want u zegt eigenlijk, als ik even dat verhaal, ik ga het niet helemaal vertellen, mensen moeten het boek maar lezen, van uw dochtertje Leonieke. Ja. 11 maanden oud, als ik het goed weet. Hè? Ja, kreeg een ongeluk. Ernstige brandwonden. En zaten we aan het sterfbed en dan... Ja, dan... val je terug op de fundamenten van je leven. Precies.
val je terug op je geloof in God. Met uw vrouw hebt u gebeden? Ja. En u zegt ook zelf in uw boek... Ja, nou, we hebben gebeden... Dat is een hele andere richting dan het onderwerp voor vanavond. Ja, maar ik vind dat uitstekend bij elkaar passen. Ja, wat ik zeg, je wordt dan teruggeworpen op de fundamenten van je leven... als je bij een sterfbed zit van een dochter na een ongeluk. En we hebben gebeden, ja, dat... Ook ervaren dan een stuk van de rust die je hebt in je geloof in God... dat zelfs als je dochter zou overlijden, dat ze bij God zou zijn. Maar ook toch een gebed natuurlijk... Om het verlangen aan de Heer duidelijk te maken... dat het zo mooi zou zijn als we haar nog zouden kunnen zien opgroeien. En dat gebed is verhoord? Dat gebed is verhoord. Uw dochter is nu 5? 16. 16. Ja. Ze heeft wel ook een aantal handicaps eraan overgehouden. Ja. Het is nog een heel lang vervolgverhaal. Ga ik niet allemaal vertellen. Nee, precies. Maar even, dus nu wel naar het onderwerp. Want dat is eigenlijk de vraag die ik wilde stellen. U gelooft in God. Ja. U gelooft in God als schepper. Ja. U gelooft... in Christus de God die het gebed verhoort. Ja, zeker. U gelooft in de Heer Jezus Christus als verlosser. Zeker, ja. En u bent topwetenschapper. Ja, ik ben wetenschapper. U bent wetenschapper, ja, goed. Dat zeg ik er dan dus bij. Dus ik denk inderdaad dat Simon van der Meer volstrekt ongelijk heeft. En dat is mijn vraag natuurlijk, hè. Ja. Want hoe kan dat nou toch samengaan? Van der Meer heeft ongelijk, zegt u. Philips heeft ongelijk. Simon van der Meer zegt, als je nou in God gelooft... dan moet je wel een beetje gespleten persoonlijkheid hebben. Ik ervaar dat helemaal niet zo. Ik geloof in God... En ik doe met veel plezier mijn werk op het laboratorium. Ik verwonder mij over de prachtige natuur, hoe die in elkaar zit. Ik zie zelfs, zeg maar zoals Adam de mens, een cultuuropdracht krijgt om de tuin te bewerken en te bewaken en te beheren. Ja. En zo heb ik ook als mens de opdracht om deze wereld te beheren. En wetenschap is daar een prachtig deel van. De Heer Jezus geeft ons het grote gebod om God lief te hebben met alles wat in je is. En hij zegt, met heel je hart, met je ziel, met je verstand. En God liefhebben met je verstand heeft te maken met, voor mij ook, met wetenschap. Met nadenken over hoe de wereld in elkaar zit. En dat doorgronden, met erover verblijden, God daar de eer voor geven. En het inzetten om je naaste te dienen. Dat klinkt natuurlijk heel erg groots en filosofisch. Maar toch is dat ten diepste de motivatie voor wat ik doe. En in de praktijk van de dag ben je natuurlijk druk bezig met van alles. Maar... met uw verstand gebruiken in ieder geval. Ja, en dat ziet u ook als die invulling van dat bouwen, bewerken, bewaren. Ja. Wat eigenlijk de scheppingsopdracht aan Adam was. Hè? Nu zegt u eigenlijk, wetenschap strijdt dus. Wetenschap bedrijven, beoefenen, strijdt niet met geloof. Niet met geloof, hè? Nee, ja. Nee, maar er zitten hier best wat mensen in de zaal die dat nog niet helemaal meteen met u eens zijn, ben ik bang. Dus ik wil daar graag even doorvragen. Hè? Want ja... Ik denk echt dat het een misverstand is. En het is een misverstand dat in de 20e eeuw het beeld heeft bepaald. Maar de professionals, de professionele wetenschapsfilosofen, die zijn er inmiddels al lang achter, al 30 jaar achter, dat het een mythe is dat er een groot conflict is tussen geloof en wetenschap. Ja. Een mythe geplant aan het eind van de 19e eeuw, die zeer invloedrijk is geweest. Maar die niet correct is. Maar dan moet u me toch even iets preciezer uitleggen hoe u die dingen dan met elkaar rijmt. Hè? Want ik zie in het publiek dat, denk ik, voor het overgrote deel de Bijbel kent. De Bijbel goed kent. U kent de Bijbel ook. Ja. En ik ga de Bijbel lezen. Ja. En ja, ik probeer dat dan kinderlijk, misschien naïef, dat mag u zeggen, te lezen. En ik zie, in het begin schiep God de hemel en de aarde. Er was licht, er was een eerste dag, er was een... uitspansel, dat was een tweede dag, wateren, scheiding, schepping van dieren, van vogels, van vissen, in een tijdsbestek van een aantal dagen. En dan vraag ik me af, hoe rijmt u dat nu met elkaar? Want in ieder geval in de eerste oogopslag zit daar op zijn minst spanning met wat u in de wetenschap tegenkomt. Ja. Over de ontstaan van het leven. U komt gelijk bij de kern van de avond, denk ik. Ja, dat denk ik ook. Van hoe lezen wij de Bijbel? Ja. Met welke bedoeling hebben die Bijbelschrijvers dat verhaal opgeschreven? Geïnspireerd door God. Ik geloof dat de Bijbel het woord van God is. Ik geloof dat mensen hebben door God geïnspireerd woorden hebben neergeschreven. Maar het waren wel mensen, hè, die ook een bepaalde manier daar dingen verhalen. Die daar geïnspireerd door God dingen hebben geschreven met een bepaalde bedoeling, in een bepaalde context. Er is geen enkele tekst die je leest. Ik bedoel, je kan dit lezen of dit lezen. Je gaat altijd een tekst lezen en dan probeer je de bedoeling van die schrijver te doorgronden. Ja.
En als ik een journalistiek verslag lees in het Reformatorisch Dagblad, of ik lees een gedicht, dan zijn dat wat andere types verhalen. Maar eigenlijk in beide moet ik mijn best doen om de bedoeling van wat er nou echt gebeurd is, of wat de dichter probeert te zeggen, eruit te verhalen. En God heeft zich geopenbaard in die woorden van de Bijbel om een bepaalde bedoeling neer te leggen. En dat staat ook in de Bijbel zelf. Er is genoeg in geschreven om ons te laten te weten dat we hem kunnen kennen en dat we de Heer Jezus tot God kunnen komen. Ik denk dat dat punt 1 is. Ja. Dat is de bedoeling van de Bijbel. Als u nou specifiek vraagt over het Genesis-verhaal, dan ga ik ook de vraag terugstellen van wat is mijn hoofd? Er zijn hoofdpunten en er zijn nevenpunten. Het hoofdpunt is volgens mij het eerste vers van de Bijbel. In de beginnen schiep God de hemel en de aarde. God was er al en hij deed iets, hij schiep. Hij schiep de hemel en de aarde. En dan ontvouwt zich een verhaal. En dan ontvouwt zich een verhaal waar God vertelt over 6 dagen waar hij schept. De 7e dag rust hij. En dan komt er een ander verhaal waar weer een andere bedoeling is. En waar God vertelt over de mens die die plaatst in een hof. En dan gaat hij ook scheppen dieren. En dan komt er een breuk tussen de mens en God. En dan wordt de mens geplaatst op die aarde. En ze worden ontspend een verhaal. Ja. En dat verhaal, als je dat natuurkundig bekijkt, zitten er bepaalde dingen in die niet kloppen of zo. In Genesis 1 wordt eerst de dieren gemaakt en daarna de mens. In Genesis 2 wordt eerst de mens gezet en daarna schept God uit dezelfde stof de dieren. Ja. En daar kan je moeilijk over gaan doen, maar je kan ook gaan denken, wat is eigenlijk de bedoeling van dat verhaal? En ik denk zelf dus, en dat komt in een antwoord op je vraag, hoe rijm je die dingen met wat we weten uit de wetenschap? Ik denk dat de bedoeling van die verhalen niet is om ons natuurkunde te leren of biologie te leren. Maar ik denk dan dat God namelijk ook, zoals in de Nederlandse geloofsbelijdenis zegt, zich openbaart in de natuur. God heeft ons verstand gegeven op een verstandige manier de structuur van dit glas te doorzien, of rotsen te bekijken en te kijken hoe oud die zijn, of te kijken hoe soorten leven in een bepaalde omgeving en hoe die zich ontwikkelen. En als we die kennis inzetten, of in de astronomie, hoe de sterren aan de hemel staan en zich van ons afwegen. Als we die kennis nemen, dan komen we tot conclusies die op het eerste gezicht daarmee lijken te strijden. Ja. Dat de kosmos 13 miljard jaar oud is. Wat ik denk dat zo is. Ja. Of dat de aarde 4,5 miljard jaar oud is. En dat er al sinds een paar miljard jaar leven op aarde is. En sinds een 100.000 jaar of zo mensachtigen op deze aardbol. Dat is kennis die we concluderen op Uit de wetenschap. Uit de wetenschap, uit de kennis die we van hele integere mensen die hun best doen om de waarheid van de werkelijkheid te doorgronden. Gelovig of ongelovig. En met elkaar komen we tot dat beeld van hoe God de wereld heeft gemaakt. Maar als ik daar dan een tegenvraag bij mag stellen. Hè? Want u gelooft wel dat God de schepper is. Ja. U gelooft dat de mens ook geschapen is naar Gods beeld. Hè? Absoluut. Heel belangrijke notie uit Genesis 1. Juist. Maar tegelijkertijd schetst u die ontwikkeling uit voorouders die zeker hominiden waren, aapmensachtige. Ja. Dat stelt mij dan voor de vraag, ja, waar is dan die belangrijke boodschap in Genesis 3 gebleven van het ontstaan van het kwaad, hè, de val van de mens van goed naar kwaad? Hoe ziet u dat dan voor zich? Dat is een hele goede vraag. En dat is een hele belangrijke vraag, want die raakt aan de kern van de boodschap van de Bijbel. Die de hele Bijbel onze gebrokenheid en onze scheiding van God. Ja. Nou, er zijn kijk, in de wetenschap werken we vaak met modellen. Er zijn bepaalde modellen. Als ik doe metingen in het laboratorium, hoe DNA bindt en eiwitten. En daar hebben we modellen van gemaakt. En het ene model past heel goed zus. En dan laten we een beetje iets anders. En dan past het andere model wat beter. En zo ook in de theologie. We kunnen die Bijbeltekst lezen. En we kunnen kijken van hoe dat eigenlijk bedoeld is. En we kunnen nou die Bijbeltekst lezen. We hebben ook informatie uit de natuur. En we kunnen in de theologie bepaalde modellen maken hoe we dat dan bij elkaar passen. En één model is bijvoorbeeld dat de zondeval staat als een symbolisch verhaal voor het verhaal van u en mij. Namelijk het verhaal van de mens. Adam betekent mens. De mens die gescheiden raakt van God door de zonde die u en ik doen. En dat we dan via de Heer Jezus weer terug kunnen komen bij God. Ja. Dat is één model. En ik denk dat onbetwijfeld waar is. Ik bedoel, ik denk dat dat daarover zijn wij zeker, daar zijn we het eens, denk ik. Ja. De volgende model is, en dat denk ik dat dat ook een model kan zijn, van er is een eerste mensenpaar geweest en die hebben in die tuin gewandeld
en met God een hele open relatie gehad. En op een bepaalde manier, en dat kan het verhaal van de slang zijn, maar dat zou ook een beeldverhaal kunnen zijn, maar er is iets gebeurd. En ik denk dat het verhaal van die slang maar gewoon als het verhaal van de slang moeten lezen om te voelen wat er daar gebeurt. Er komt twijfel op in die hart van die mensen, gezaaid door die slang. En uiteindelijk willen zij ook zijn als God. Er is een bepaalde hoogmoed in die mens die wil zijn als God. En op dat moment dat die mens daar concreet iets fout doet, komt er scheiding tussen die mens en God. En dus dat is een ander model. En een model om wat concreter in te vullen. U wil natuurlijk weten hoe dat zit dan met die aapmens en zus en zo. Nou, het zou kunnen zijn dat God op een bepaald moment in de tijd zijn geest in de mens heeft gemaakt. En daarmee een bepaald religieus besef en een bepaalde mogelijkheid om een contact met zijn schepper aan te gaan. Ja. Het kan ook zijn dat spontaan, dus een derde model nog, en dan stop ik hoor, ik praat te veel. En bijvoorbeeld een derde model zou kunnen zijn dat God inderdaad die mensachtigen gemaakt heeft. Maar net als u hier bijvoorbeeld in Amersfoort buiten kunt lopen en niet kunt zien aan de buitenkant van de persoon of die persoon een echte relatie heeft met zijn schepper of niet. Dat bij wijze van spreken die mensenachtigen toch eigenlijk helemaal nog geen weet hadden van God. Misschien iets van de spiritueel. Dat de capaciteit hadden om met de schepper contact te maken. Maar dat God een verbond aangaat met een eerste mensenpaar. Net zoals God het volk Israël kiest. Of de persoon Adam roept uit Ur. Dat God een eerste mensenpaar in de jonge steentijd kiest. Die plaats in een hof en daar een nieuwe homo divinius mee start. Als ik u samenvat, zegt u eigenlijk, er zijn een paar mogelijkheden waarmee we dit kunnen verklaren. Hè? Eén daarvan is dat de eerste mens is de mens geweest die daadwerkelijk een geest had, een ziel, zoals de Bijbel erover spreekt. Hè? Of het moet iets anders geweest zijn, waardoor mensen in die hof geplaatst zijn. Zou ik nog kunnen zeggen, het is alleen een beeldverhaal. Ja. Dat gaat mij persoonlijk, dat zeggen ook sommige procestheologen of zo. Dat gaat mij persoonlijk wel erg ver, met name vanwege de nieuwtestamentische noties. Precies, het feit dat Paulus terugverwijst dat door de zonde de dood is gekomen in de wereld. De zonde van één. Exact, de zonde van Adam. En ik lees dat zelf, als je nadenkt in de Bijbelse taal over wat dood betekent, dat is gescheidenheid van God. Ja. Dus de scheiding tussen God en mens. Ik denk dat Adam eerst leefde in een soort open relatie met God. Inderdaad, bij hun beslissing om van die hoogmoed om te willen zijn als God, dat er scheiding kwam tussen God en mens. En dat daarmee de situatie is zoals wij nu hebben. Maar gelukkig door Christus kunnen we op een nieuwe manier God leren kennen. Ja. Wij moeten naar de volgende spreker toe. Uitstekend. Eén vraag, dan mag u alleen met ja of nee beantwoorden. Als er jongeren zijn die voor de keus staan om een wetenschappelijke studie te beginnen, of misschien te zeggen, ja, laat ik toch maar wat met mijn handen gaan doen of zo, want die conflicten, dat waag ik niet. Wat zegt u? Wetenschappelijke studie? Angst is een hele slechte raadgever. Je moet vertrouwen stellen op God en gewoon lekker wetenschap gaan doen. U mag een tafel plaatsnemen. Dankjewel. En ik wil graag Vester van Nieuw-Amerongen uitnodigen om hier plaats te nemen. Gaat u zitten. Ook een exacte wetenschapper. U bent emeritus hoogleraar. Sinds een jaar, ja. Ja, en u was hoogleraar orale biochemie. Dat vraagt toch wel even om enige uitleg. Misschien kunt u eens proberen beknopt te zeggen wat dat nou eigenlijk was. Ja, ik ben biochemicus, dus ik bestudeer chemische processen in levende organismen. En ik heb me gespecialiseerd binnen tandheelkunde. En eigenlijk de biochemische processen die in de mondholte plaatsvinden. Dat is voor mij eigenlijk het specialisme. En dan met name de rol en de functies die speeksel van mondgezondheid heeft. Dat is mijn achtergrond. Noemen ze u wel eens de speekselprof? Of is dat mogen ze noemen, daar ben ik trots op. Ja, okay, ja, mooi zo. U heeft
misschien niet zo heel vaak de cover van Science and Nature gehaald, maar dat gaan we niet becijferen. Hier gaat het niet om. U heeft al boeken geschreven, boeken die zelfs in allerlei exotische talen vertaald zijn over speeksel. Ja. U heeft ook één boek geschreven wat denk ik bedoeld is voor een breder publiek. En dat is het boek En de wereld gaat voorbij. Ja. Klopt, ja. Als ik dat boek lees, dan merk ik dat dat thema geloof en wetenschap u erg bezighoudt. Het zit ook in de ondertitel, persoonlijke verantwoording van geloof en wetenschap. En er staan daar ook, net als in het boek wat we net van Dekker bespraken, hele persoonlijke dingen in. Dingen die echt een kijkje in uw binnenste geven, mag ik wel zeggen. Dingen over het overlijden van uw zwager, bijvoorbeeld. Een zwager die niet sterven kon, die dat voelde dat hij niet kon sterven. En toch een dag voor zijn overlijden de Heer hem verloste uit die nood. Dat hij mocht zingen, dit is de dag, de roem der dagen. Dat, als je dat nu tot je door laat dringen, zo'n passage hierin, dan zeg je eigenlijk bij jezelf, ja, verbleken dan niet al die tijdelijke dingen, al die vragen waar wij ons nu zo druk mee maken. Wat hebben die nog voor waarde, voor notie? En zo hebt u uw boek eigenlijk ook een beetje genoemd. De wereld gaat voorbij. Die tekst die gaat verder met en haar begeerlijkheid, maar die de wil van God doet, blijft in der eeuwigheid. Het is een tekst waar u ook bijzondere herinneringen aan heeft, want het is uw belijdenistekst. De vraag die bij mij opkwam toen ik dat las is, ja, u hebt dat jong meegekregen. We hebben zojuist van professor Dekker gehoord dat die jongeren best wel aanmoedigen om een studie te beginnen. Maar als je zo in het leven staat, de wereld gaat voorbij, moeten we dan die wetenschap niet beschouwen als iets aards, iets tijdelijks? En moeten we juist niet meer zoeken de dingen die boven zijn? Hè? Waar houden we ons dan zo mee bezig als we die wetenschap induiken? Is dat niet een hele riskante bezigheid? De vraag zou ik willen stellen. Ja, de geloofsgetuigen om mij heen hebben me sterk gestempeld. Dat je ziet wat het geloof voor eenvoudige mensen betekent. De waarde die daardoor het leven voor ze krijgt. Je vertaalt het ook door naar jezelf. En voor mij is Gods woord, heeft mij zelf veel onderwijs gegeven vanaf eigenlijk mijn jonge jaren en heeft beslag op me gelegd. Waardoor de Bijbel voor mij Gods woord geworden is, waar ik voor heb leren buigen. En dat ik niet accepteer als verhalen, maar als geschiedenis waar God zich met de mens bemoeit. Geschiedenis, wat is historie. Ja, dat is, vind ik, heel belangrijk. Ook vanuit Genesis. En ik plaats niet graag Genesis 1 en 2 los van de rest. Want we hebben geheel Gods woord gekregen. Vanaf schepping tot en met herschepping. Overigens deed professor Dekker dat ook niet, hè? Maar daar kunnen we straks even op terug als we met de andere collega's praten. Dus dat vind ik een belangrijk punt, hè? Hoe zien we nu Genesis 1 tot 3 ten opzichte van de rest van de Bijbel? En als je dus gaat kijken dan dus eigenlijk naar wetenschap voor de studie. Ja, dat heb ik eigenlijk altijd als een enorm voorrecht gevonden. Dat er de gelegenheid was om te studeren. En daar heb ik ook nooit spijt van gehad om 40 jaar in de wetenschap onder te duiken, eigenlijk als het ware, en daarmee bezig te zijn met fundamentele dingen. Die hebben me geweldig veel voldoening gegeven. 40 jaar, hè, zegt u? Ja, maar 40 jaar. Ja, ja. Het kan toch haast niet anders of u moet in die periode ook wel eens wat heen en weer geslingerd zijn. Ik bedoel ermee, u praat met collega-wetenschappers, u bezoekt wetenschappelijk congressen, u beschrijft dat ook. Waar u mensen tegenkomt die juist met betrekking tot dat punt van die evolutie nogal wat afwijkende gedachten hebben? Of... Ja, je doet gelukkig niet in je eentje wetenschap, maar je doet met mensen en als het goed is met een team wetenschap en daar vergroei je ook mee. En wat mij opgevallen is eigenlijk vrij snel toen ik op de universiteit kwam, dat er toch respect wordt, dat je die tegenkomt wanneer je eerlijk ervoor uitkomt wat er in je hart leeft en wat je overtuiging is.
En wanneer je daar ook de consequenties aan verbindt voor het leven van elke dag en voor je wetenschap niet te vergeten, dan kun je weliswaar verschillend zijn, over een aantal dingen verschillend denken, een aantal dingen ook verschillend interpreteren en toch als mens elkaar vasthouden. En ik ben dus met heel veel andersdenkenden uiteraard omgegaan. Niet alleen binnen Nederland, maar net zo goed op met de internationale contacten die je hebt. En dat verrijkt je natuurlijk ook. Het maakt je nog eens een keer extra bewust. Het scherpt je op. Ja, het scherpt je. Wat zijn de bijzaken voor je? Wat zijn de hoofdzaken? En dat je daardoor dus ook een diepgang krijgt voor mezelf in Gods woord, wat dat voor mij betekent in een andersdenkende omgeving. Ja, ik begrijp u, maar om het toch nog eventjes, hè, ik kan me toch goed voorstellen dat u zich regelmatig een eenling heeft gevoeld als u te maken had met die anderen, met andere wetenschappers. En ik zou graag één voorbeeld erbij pakken om dat eens even concreet aan u voor te houden. Hè. U bent eiwitchemicus, om maar even zo te zeggen. Althans, heeft zich veel met eiwitten bezig gehouden. Nou, professor Dekker heeft dat niet zo gezegd, maar in zijn boek, in het hoofdstuk, lees je dat. Juist die ontwikkelingen die je ziet op het moleculaire niveau, die hebben hem er versterkt in de overtuiging dat er wel degelijk zo'n evolutie moet hebben plaatsgevonden. Ja. En ik heb een plaatje meegebracht over een aantal eiwitten die heel sterk op elkaar lijken en die ons, denk ik, toch voor zo'n vraag stellen. Als we naar het linker plaatje kijken, ik dacht dat er ook tekst bij deze plaatjes was. Het linker plaatje is het eiwit van een rund. Het gaat om een trypsine. Trypsine is een eiwit wat in de darmen zit en wat andere eiwitten kapot knipt. Het middelste eiwit is een trypsine wat in bacteriën voorkomt. Nou, bacteriën hebben geen darmen, zoals u weet, hè? Maar hebben wel een trypsine. En deze eiwitten lijken verrassend veel op elkaar. Het rechtse eiwit, ik noem het nu eiwit, maar dit is een presentatie van een eiwit. Hè? Het is eigenlijk een hele lange kralenketting van 20 verschillende soorten kralen die een bepaalde vorm hebben waardoor ze een functie krijgen, waardoor ze dingen kunnen kapotknippen in dit geval. Het rechtse eiwit is een proteaase met iets andere functie, maar toch heel sterker op lijkend. En je ziet dat dat eiwit qua vorm heel erg op elkaar, vorm op de andere twee lijkt. Evolutionistische wetenschappers die zeggen eigenlijk, nou, dit soort plaatjes overtuigen ons ervan dat er een gezamenlijke afstamming moet zijn. Want bacteriën in het rund, die daar zit dus een bepaalde overeenkomst in. Ze kunnen kijken, wetenschappers kunnen zeg maar meten hoe groot die overeenkomst is. Als je het allemaal op een rij zet, mag ik het volgende beeld. Dan, in dit geval is dat voor cytochroom gedaan. Het gaat even helemaal niet om de details. Maar je ziet dus dat er een soort stamboom ontstaat. Waarbij helemaal rechts bacteriën staan en helemaal links de mens. En door die eiwitten met elkaar te vergelijken kun je eigenlijk meten hoe lang geleden, even in het evolutionistische tijdschema gerekend, hoe lang geleden ze uit elkaar gesplitst moeten zijn. En, derde plaatje, daardoor ontstaat een soort evolutionaire stamboom. En op de as, de verticale as, zien we miljarden jaren, van 4 miljard jaar geleden tot heel recent, een miljoen jaar geleden, waar verschillende soorten uit elkaar ontstaan moeten zijn. Formuleren, bewust wat voorzichtig. Hè? Maar u heeft dit ongetwijfeld niet voor het eerst gezien. U komt dit soort dingen regelmatig tegen als u de literatuur leest. Hè? En ja, ik moet eerlijk zeggen, als ik dit lees, dan is dat best een beetje verwarrend voor me. Dan denk ik, nou, ik heb een knappe legpuzzel voor zich. En die stukjes passen verrassend goed in elkaar. Zou er dan toch niet, hè? Dit kan je toch aan twijfelen brengen. Ja. Het heeft op mij nooit veel indruk gemaakt. Is misschien voor veel wetenschappers een teleurstelling als ik dat zeg. Om te beginnen is een naam als trypsine, dat is een naam gegeven door een wetenschapper. En dit eiwit kwam voort vanuit de pancreas in de darmstelsel. De andere vanuit een bacterie, dat kan zeker verwantschap zijn als je biochemisch kijkt. Maar ten aanzien van tijdsrekening, dat is een kwestie van
van vooronderstellingen die wetenschappers doen in de mutaties die er eventueel opgetreden zijn, waarbij ze dus ook voorbij gaan aan schepping en schepper. En ik ben er nooit zelf van onder de indruk geweest, hoewel ik natuurlijk met heel veel eiwitten en heel veel eiwitverwantschappen te maken heb gehad. Het heeft me nooit in verwarring gebracht, omdat voor mij de schepper de Almachtige is. En dat daar, wanneer een eiwitbiochemicus spreekt over conserveren van onderdelen van een eiwit, stukjes eiwit, dan gaan ze dus eigenlijk er al van uit, hè, van de evolutiegedachte. Terwijl u zegt... Dan zeg ik van, ach, dat kan de schepper zelf zo gemaakt hebben, dat hoeft helemaal niet geconserveerd te zijn. Dat heeft mij nooit, het heeft mij nooit geboeid en zeker niet in verwarring gebracht dat ik denk van, dit kan niet, of het een is waar of het ander is waar. De mensen worden ook geïndoctrineerd hiermee. Hè? Ik heb vele van deze stambomen gezien en ze verschillen ook nogal eens een keer onderling. Dat klopt, ja. Afhankelijk welk eiwit er is. En zelf zijn wij heel veel bezig geweest met slijmstoffen. Nou, deze hele suikeraanhechtingen, die komen in bacteriën helemaal niet voor. Terwijl het toch ook best slijmachtige substanties zijn. En ik ben alleen maar onder de indruk van de majesteit van de schepper. In de diversiteit van de schepping. Ja, en... volledig. Ja, precies. Kun je alleen maar... Als wetenschapper... Je doet zo gauw een etiket erop van wat je vindt op je laboratorium. In functie en je kunt zelf eiwitten op dit ogenblik maken. Kun je beter maken, denken wij, dan in de natuur. Zijn. Dus een wetenschapper die hoogmoedig is, die zegt, kijk eens, ik verbeter de natuur. Terwijl daar, dat moeten we niet vergeten, dat er regelmechanismen zijn. Ook in de mond... De regelmechanismen, bijvoorbeeld voor de hele bacterie- en virushuishouding in de mond. Daar zitten heel veel goedaardige bacteriën die we strikt nodig hebben. En er zijn ook enkele kwaadaardige en die moeten elkaar in evenwicht houden. En wanneer wij dus op het laboratorium veel krachtig werkender antibiotica maken, is het nog maar de vraag of dat fysiologisch ook van belang is. Ja, als ik uw college mag... Goed. Onderbreken. Ja. Heb ik nog een vraag die ik toch wel belangrijk vind. Hè? Als we als evolutionisten denken in de termen van gezamenlijke afstamming, dan veronderstelt dat eigenlijk, hè, zoals we dat net met professor Dekker bespraken, een mens-aap-achtige voorouder die ontwikkelt tot mens. Op grond van Genesis 2 en 3 zou je tot heel andere conclusies kunnen komen. Wat vindt u nu wat er aan onderscheid is tussen mens en dier? Wat er uniek is aan de mens? Ja. Er kunnen biochemische verwantschappen zijn, maar dat is nog wat anders dan scheppingsverwantschappen. En ik hou mij vast aan wat Gods woord hierover zegt, dat God de Heere de mens zelf geschapen heeft uit niets. En dat daar geen dier bij te pas gekomen is. En voor mij is het een groot vraagteken hoe je als christen kunt zeggen op grond met de Bijbel in je hand dat de mens van een dier zou afstammen. Dat er biochemische verwantschappen zijn, zal ik absoluut niet ontkennen. Nee, maar nee. Het is ook geen enkel punt. Nee, zoals auto's van verschillende fabrikanten allemaal vergelijkbare onderdelen hebben bijvoorbeeld. Goed, we moeten dit stukje van het college afbreken, ja, zei ik prima. Al. Hè? Want we hebben nog twee sprekers te introduceren. Anders dan snoepen we erg veel af van de discussie. Dat was een gedeelte van psalm 19 wat bezongen werd. Prachtige psalm die ook heel toepasselijk is in dit verband. De hemelen vertellen Gods eer. Het uitspansel zijn er handen werk. Als je psalm 19 goed bekijkt, dan zie je dat het in twee delen uiteenvalt. De eerste 7 versen gaan juist over die schepping. Waar we net al een beetje over gesproken hebben. En van vers 8 tot 15 zie je dat het vooral gaat over Gods woord en de betekenis daarvan. Professor Dauma, ik zou wel graag met u daarover verder willen praten. Ik
Kunt u plaatsnemen? Sodoma, de lezers van Terdege hebben heel kort geleden nog kennis met u kunnen maken in een interview. En er stond boven, genieten van de ouderdom. U bent in ieder geval de oudste van het viertal hoogleraren dat we hier vanavond te gast hebben. 77 jaar. En net als uw collega van Nieuw Amerongen bent u emeritus. Uitgediend, hè? Betekent dat letterlijk, hè? Uitgediend. Voelt u dat ook zo? Nee, dat voel ik helemaal niet zo. Ik ben gewoon met mijn werk doorgegaan. Ik heb het heerlijk gevonden om niet aan allerlei verplichtingen verbonden te zijn, maar mijn eigen tijd te kunnen indelen. En ik heb, geloof ik, na mijn emeritaat nog harder gestudeerd dan daarvoor. Nog drukker, ja. Ja. Maar u zei vooraf aan deze bijeenkomst dat u iets meer regie hebt over uw eigen agenda nou, hè? Ja, gelukkig wel, dan ben je ook in staat om bepaalde projecten op te zetten en afwerken als God je de leeftijd geeft. Nou, het is dus ook niet zo verwonderlijk dat u al een hele staat van dienst hebt. U staat vooral bekend als ethicus, hè? Professor Dauma van de VBOK, denken mensen dan. Maar dat is natuurlijk veel te kort door de bocht, want dat zou tekort doen aan uw werk. U bent sinds 1970 hoogleraar geweest, christelijke ethiek aan de TU Kampen. En daarnaast ook nog bijzonder hoogleraar medische ethiek, de VU Amsterdam. Als ik kijk naar de boeken die u de laatste tijd geschreven heeft, dan lijkt het alsof er toch een verandering is in de thema's die u bestudeert. Meer van de ethiek naar de exegese, de Bijbeluitleg. U bent 5 jaar geleden begonnen met een serie boeken over de exegese van het Oude Testament. En ik haal even een citaat aan uit dat interview met Terdege. U zegt, 3 jaar ben ik intensief met de bestudering van het Oude Testament bezig geweest. Het heeft me ook persoonlijk diep onder de indruk gebracht van de majesteit en de genade van God tegenover de rebelse mens. Ik zou er graag een vraag aan willen koppelen. U zegt, het heeft u tot diep inzicht gebracht, indruk van die majesteit van God. Heeft het u ook op iets andere gedachten gebracht met betrekking tot de uitleg van die eerste hoofdstukken van Genesis, ten opzichte van wat u daarvoor dacht? Nee, ik kan niet zeggen dat ik van mening veranderd ben. Ik geloof wel dat ik een verdiepte opvatting gekregen heb. Kijk, voor mij is er geen enkel verschil, principieel verschil, tussen Genesis 1 en wat de wetenschap in allerlei opzichten heeft kunnen vaststellen door de bestudering van de natuur. Zelf heb ik een sterrenkijkertje gehad in mijn eerste gemeente en wij hebben nu optie op een woning waar ook nog een dakterras aan verbonden is. En ik zou het heerlijk vinden om op dat dakterras van 10 bij 10 nog eens weer een sterrenkijkertje te zetten. Kijk eens. En ik ben zeer onder de indruk gekomen, al in mijn jeugd, van de majesteit van God. Hij heeft mij nooit van mijn geloof afgebracht. Ik heb eigenlijk precies hetzelfde gevoel als de vorige spreker als het gaat over mijn arbeid. Ik heb natuurlijk wel spanningen gevoeld tussen, ja, of spanningen die je kunt maken tussen Genesis 1, de wereld werd in 6 dagen geschapen, en die wetenschap die over miljoenen, miljarden jaren spreekt. En juist die sterrenkunde heeft er mij toegebracht om te zeggen, ja, dat kan niet in 10.000 jaar geweest zijn. Dat kan ook niet in 30.000, dat kan ook niet in 100.000 jaar zijn. Want? Dus, nou, de spectrumanalyse bijvoorbeeld, de analyse van de kleuren, van het licht dat je opvangt van de sterren, wijzen erop dat de afstanden meteloos zijn. Ja. Dat er sterren zijn die lichtjaren van ons vandaan staan. Dat dus, wat dus betekent dat het licht dat 300.000 kilometer per seconde gaat. En dan een heel jaar met al die seconden. Dat de afstand zo groot is. En je komt dan tot de conclusie wetenschappelijk dat er sterren zijn die zelfs een miljard lichtjaren van ons afstaan. Dan dus kan ik niet volhouden, en dat hoef ik ook helemaal niet vol te houden,
dat dat in strijd is met Genesis 1. Als ik het eens heel concreet mag voorstellen. Als ze mij zouden vragen om een lezing te houden voor een wetenschappelijk gezelschap dat zegt, nou, we zouden wel eens aardig vinden wanneer een dominee of een professor komt spreken over Genesis 1. Dan zou ik dit antwoorden, ik kom bij u, maar u moet uw kinderen meenemen. Waarom? Want het verhaal dat ik over Genesis 1 te vertellen heb, dat is voor een kind te begrijpen. Hij gaat buiten staan, hij ziet dat de hemel, de aarde, het platte vlak en de koepel van de hemel en de sterren zitten daar tegenaan geplakt. Nou, er is een zon, er is een maan, er is water, er is een vijver. Nou, er is van alles nog wat gras, kruid en bomen en noem maar op. Dat is allemaal heel makkelijk uit te leggen dat God van al die dingen de schepper is. Dat is naar mijn overtuiging in een bepaald kader gezet. En dan denk ik aan het kader dat al heel oud in de kerkgeschiedenis is, namelijk bij Augustinus al te vinden is. En dan zal ik niet zeggen dat Augustinus wist van miljarden jaren en zo, dat wist hij niet. Maar hij heeft het in een kader gezet om te laten zien dat die hele schepping op de mens gericht is. En dat niet alleen. God maakte de wereld tot een woning voor de mens. Maar dat die mens ook geroepen is om God te prijzen. En daarom loopt het op die zevende dag uit. Ja. Op de Sabbat. En zijn de zon en de maan zijn tot tekenen ook voor de feestdagen. Een Hebreeuws woord dat dan gebruikt wordt, wijst daar ook heel rechtstreeks op. Dus ja, dat is te verstaan. Maar dat is het ene beeld. Maar er zijn ook wetenschappers. En iemand als Calvin, die nou ook nogal schep was tegen die mensen die beweerden dat de aarde om de zon draaide in plaats van de zon om de aarde. Ik zal hem dus niet mooier maken dan hij was. Maar Calvin zegt, ja, er zijn ook wetenschappers die hebben geconstateerd dat Saturnus, een planeet die ze toen ook al kenden, dat Saturnus groter moet zijn dan de maan. Terwijl er toch alleen maar sprake is in Genesis 1 over zon en maan. Nou zegt hij, dat zegt de wetenschapper. En dat zegt hij vanuit zijn kennis terecht. Er is een beeld van zoals wij de wereld zien en zoals alle mensen tot aan het eind toe van deze geschiedenis de wereld ook wel zullen blijven zien. De zon gaat op, de zon gaat onder, enzovoort, enzovoort. Maar dat is wel een geocentrisch verhaal. De wereld, de aarde staat nog helemaal in het centrum. En later hebben we geleerd dat het heliocentrisch moet worden gezien. Het draait allemaal om de zon, ook de aarde. En nog weer later hebben we gezien dat we maar in een achterhoek van het heelal wonen. En u zegt eigenlijk daarmee, er zijn twee soorten taal. Hè? Er zijn twee soorten talen. En er is de taal van de wetenschapper, en dat moet je niet. Ja, en ik heb geen hekel aan wat de wetenschapper zegt. Integendeel, ik ben een leerling van Bavinck. En als ik zijn dogmatiek lees, dan zeg ik, hij wist in, voor zijn theologie wist hij ook alles wat Kaptein al geconstateerd had in de astronomie en andere Nederlandse geleerden en buitenlandse geleerden. En dan zegt hij ergens, we hebben niet alleen het woord van de waarheid, maar feiten zijn ook waar. Zijn ook woorden van God, zegt hij letterlijk. En diezelfde achting heb ik voor de wetenschappen. Niet voor hun, evolutionisme. Men heeft mij gezegd dat ik was een theïstisch evolutionist. Want ik geloofde niet in dat de wereld in 6 dagen geschapen was. Dat vond u geen compliment, hè? Dat vond u geen compliment. Dat vond ik geen compliment. Ik wil geen evolutionist heten. En daar hoef je ook niet een christelijk woord theïstisch voor te zetten. Ik vind het onzin. Maar ik heb heel veel respect voor wat de wetenschap ook mij heeft duidelijk gemaakt. En voor de bewondering, en dan sluit ik me geheel aan bij wat de vorige spreker heeft gezegd, voor de majesteit die God toont in het piepkleine, maar ook in het enorme heelal. En als ik nu even de stap mag maken naar de schepping van de mens, als ik uw boek lees, dan zegt u, ja, ik lees over de geslachtsregisters, ik lees over de aartsvaders, over de voorouders daarvan. Ik lees over Adam en Eva die in een hof, in een tuin zijn geplaatst. Ik heb eigenlijk geen reden om dat niet als historisch te beschouwen. Ik zie dat als historische schepping. Ja. Dus de mens is als uniek wezen historisch geschapen, zegt u verder. Ja. Maar, en daar zit mijn vraag, als het gaat om
de astronomie, dan zegt u op basis van de gegevens van die sterren leid ik af dat het heelal, dat de aarde, dat het leven. Maar ten aanzien van het ontstaan van de mens hangt u vast aan de letterlijke taal van de Bijbel. Ja, omdat men mij niet duidelijk kan maken dat dat wetenschappelijk het een uit het ander voortvloeit en dat er geen bepaalde soorten zijn die je absoluut niet kunt koppelen aan een lagere soort en zo. Ik moet wel zeggen, en dat zeiden ze al ver en ver voordat er moeilijkheden in de christelijke kring kwamen over schepping en evolutie, dat ze zeiden, ja, het is natuurlijk wel heel duidelijk dat er preformaties zijn. Zelfs in Genesis begint het heel eenvoudig met waterscheiding en landscheiding. Het begint met gras, kruid en bomen en dan komen de dieren en dan pas komt de mens. Ja. Er is ook in het plan van God een opklimming te zien, zelfs in Genesis 1. En een collega ethicus uit de tijd van de Vrije Universiteit, toen ze begonnen, die zei, God heeft met preformaties gewerkt. Het een lijkt heel sterk op het ander. En ja, dat is ook alleen maar bevestigd als we denken aan het DNA van alles wat leven is. Eigenlijk waar we het net ook over spraken. En toch zegt u van, ik hou vast aan die unieke schepping. Daar wil ik nog één vraag over stellen voordat we verder gaan. Dat unieke van de mens, u bent ethicus. Dat wordt dus lang niet door alle wetenschappers zo gedeeld. Waarom is het volgens u toch van belang? Wat heeft er nou voor gevolgen aan de ene kant voor onze moraal, voor ons denken over goed en kwaad? En aan de andere kant, wat betekent dat nu als opdracht, als taak voor ons? Hè? Hebben wij daardoor een plicht? Hè? We hebben het al gehad over het bouwen en bewaren. Als nou alles toevallig is en als het een naar het ander voorkomt en er geen enkele planmatigheid is, Geen doel is. Ja, waarom zou de mens dan een taak hebben die uit een opdracht voortvloeit? Ja, u zegt als Kant en andere filosofen ons leren dat het toch maar niet alleen het utile is van iets is nuttig, maar ook je moet, maar je hebt een plicht. Waar halen ze dat dan vandaan? Dat halen wij vandaan uit het geloof zoals het in de Bijbel verwoord is. Die mens heeft een zeer specifieke plaats in de schepping. Ja. Hij moet die schepping leiden, er is al gezegd. Hij heeft de taak om die wereld te bewerken. Hij heeft een cultuuropdracht, om een deftig woord te gebruiken. Nou, dat onderscheidt hem van alle dieren. Hij moet die schepping natuurlijk netjes beheren. Hij moet die schepping niet vernielen. Hij is geroepen om het product ook naar God toe te brengen en God lof te bieden en te geven. Nou, dan kun je natuurlijk niet de aarde vertrappen en met het milieu geen rekening houden. Nou, dat is al één van de gegevens. De mens staat boven het dier. Ik durf ook wel te zeggen dat het meest gehandicapte kind, en ik zeg dan ook niet iets wat buiten mijn leven omgaat. We hebben een gehandicapte dochter. We weten wat voor leed dat in de wereld van dat meisje en ook van ons al meebrengt. Maar het meest gehandicapte kind, dat heeft kwalitatief een hogere waarde dan, laat ik zeggen, de hoogst ontwikkelde aapsoort. Het fraaiste dier, een leeuw van kwaliteit. Ja, ja. Dat komt omdat het een mens is. Heel helder, dank u wel. Mag ik u vragen om aan de tafel plaats te nemen? En dan wil ik graag collega Paul uitnodigen. Dag, professor Martjan Paul. Neemt u plaats. U bent docent aan de Christelijke Hogeschool Ede en hoogleraar Oude Testament in Heverlee aan de Evangelische Theologische Faculteit. En u houdt zich al lang bezig met de manier waarop we de Bijbel moeten lezen. Het is ook een stukje geweest van uw promotieonderzoek destijds. Recent heeft u uw standpunt hierover verwoord tijdens een lezing die u gehouden hebt in Drachten. En het mooie van moderne media is dat we daar ook nog weer kennis van kunnen nemen, want in ons dossier, ik denk dat daar een plaatje van, in ons Darwin dossier, refdag.nl/Darwin, is dat verhaal ook opgenomen. De volgende graag.
Dus kijk, de boeken die we net zagen, die moet je kopen, maar deze kan je gewoon gratis downloaden. Uw verhaal is daar te krijgen. Daar staat een hele uiteenzetting in over hoe u aankijkt tegen de manieren van lezen van Genesis. Nou, de sluikreclame mag nu wel weer van het scherm af. U bent in die lezing ingegaan op het lezen van Genesis en u heeft daarbij gekeken naar de bronnentheorie, naar de kadertheorie, naar de verschillende manieren. En u zegt eigenlijk, ik kom dat tegen in een ander boekje dat daar op tafel ligt, maar doet er even niet toe. U zegt, dat boekje is het, Verkenning in Genesis, al het 86. Wij komen terecht in een moeras van tegenstrijdigheden en onzekerheden, als we aan die alternatieve bronnentheorieën gaan hechten. Genesis lezen zoals de staat, dat brengt ons dichter bij de waarheid. Ja, lezen zoals de staat, ja, dat is mooi gezegd, maar er zijn nog wat varianten op, horen we. Er zijn mensen die zien Genesis 1 als het ware als een mooi gedicht. Je zou kunnen kijken naar de symmetrie die er is in de scheppingsdagen. Dag 1 licht en dag 4 zon, maan en sterren, dat lijkt toch bij elkaar te horen. Dag 2 uitspansel en water en dag 5 vogels en vissen. En dag 3 schepping van het land en 6 de landdieren en de mens. Nou ja, je kunt daarin lezen dat het eigenlijk aan ons voorgehouden wordt als een, niet als iets wat we heel erg letterlijk moeten nemen, maar als een literaire vorm, als een genre dat niet bedoeld is om ons geschiedenis te vertellen. Maar, u bent een andere mening toegedaan. Zou u eens kunnen uitleggen wat voor u de belangrijkste argumenten zijn om Genesis toch als historisch letterlijk te lezen? Ja, eerst even dat boekje wat net getoond werd. Dat heb ik samen met Andries Knevel uitgegeven. Ja, dat dus, zou ik niet zeggen, maar inderdaad, dat stond wel 100 jaar terug. Doctorandus A.G. Knevel. Allebei hebben we wel een ontwikkeling meegemaakt. Ik heb in Leiden gestudeerd aan de Rijksuniversiteit en daar heel veel andere theorieën meegemaakt dan waar ik zelf mee opgegroeid was. Ik heb ook veel gesprekken gehad met professor Berghoff en hij is min of meer orthodox begonnen. Zeker in de tijd van de Tweede Wereldoorlog. Maar heeft later natuurlijk een geloofsleer geschreven die ook vanuit de griffmidden gezindte behoorlijk bekritiseerd is. En voor hem waren er twee uitgangspunten waar hij dus absoluut rekening mee wilde houden. En dat is in de eerste plaats de evolutietheorie en in de tweede plaats de historisch-kritische wetenschap van schriftuitleg. Nou, allebei die punten hebben me altijd weer bezig gehouden, omdat ik hem als een heel integer man heb leren kennen, maar die zei, wil je de wetenschap serieus nemen, noodgedwongen, dan moet je wel die kant uit. En daarom is mijn stelling ook vanavond, als je dat niet doet, dan zul je dus een heel eind zijn richting midden-orthodoxie opschuiven. Goed, wat mij betreft dan voor het boek Genesis, het valt mij op dat de eerste hoofdstukken vaak geïsoleerd gelezen worden, terwijl juist vanuit de structuur van het boek Genesis, je kunt merken dat het een vergelijkbare literatuursoort is als de laatste hoofdstukken. Het boek Genesis is niet in de eerste plaats polemisch geschreven naar andere godsdiensten, ook in die eerste hoofdstukken niet. Polemisch, ik bedoel, om zich af te zetten. Ja, om af te zetten tegen andere godsdiensten, maar vooral om aan te geven dat de God die schepper is van hemel en aarde, die alles gemaakt heeft, ook de God is die Israël tot aanzijn heeft geroepen. Dus vandaar dat in het begin van het boek Genesis de schepping is en aan het eind merk je de 12 stammen. We hebben daar geloof ik ook een plaatje van, want u heeft dat in die lezing uiteengezet, dus ik heb dat even meegebracht. Deze bedoel ik niet, die komt straks even terug. Mag ik de volgende van de regie? Ja, dus dat, ja deze. Daar zie je dus de opbouw van het boek. Ja, de indeling van het boek Genesis zegt u eigenlijk 4 hoofddelen, ja, zou je kunnen zeggen. Waarbij dus eerst die schepping als grondleggend gegeven wordt, dan naar de mens toe. Dan zoomt het eigenlijk in op de aartsvaders en van daaruit naar de Israëlieten. Dus het boek Genesis kun je omschrijven van schepping tot het ontstaan van het volk Israël. En daarom terugkomend op uw eerdere vraag, als je zegt, nou in Genesis 1 zijn bepaalde parallellen aanwezig, een mooie systematische opbouw. Ja,
daar zijn geen mensen bij geweest. Hebben mensen dit verzonnen of hebben we het van Gods wegen geopenbaard gekregen? En ik wil het laatste standpunt verdedigen. Dus als God dat? Een God van orde is, dan heeft hij het op die manier gedaan. Ook al begrijpen wij er lang niet alles van. En u doet dat vanwege de structuur, hè? Want er is nog een onderverdeling van dit beeld. En mag ik de volgende slide? Waar het zal niet leesbaar zijn achterin, vrees ik, maar het gaat even om de hoofdstructuur. Die vier onderdelen die zijn elk weer in stukjes te vinden. En u zegt eigenlijk aan de hand van het opschrift daarboven, of de manier waarop het begint, kun je zien dat het hier om geschiedenis gaat. Zeg je dat goed? Die laatste zin, dat het niet ofwel om geschiedenis gaat. Dat het wel om geschiedenis gaat. Ja, dat, inderdaad. Dus het hele brede begin van het boek Genesis, het versmalt zich steeds en steeds op bepaalde kruispunten wordt het woordje Toledot gebruikt in het Hebreeuws. En zo is ook op de grens tussen de schepping in Genesis 1, en dan na de zevende dag in 2 vers 4 wordt ook het woord weer gebruikt. Wat gebeurt er nu met die schepping? Dus naar mijn overtuiging is Genesis 1 wel chronologisch bedoeld en zijn hoofdstuk 2 en 3 veel meer thematisch, waarin dan ingezoomd wordt op de mens en ja, wat daar met die mens gebeurt. Maar het is van eenzelfde orde geschiedenis als de latere hoofdstukken. Ja, u zegt ook in die lezing in Drachten, Genesis 1 tot 3 is openbaring, openbaring met goddelijk gezag. En als we wetenschap bedrijven, dienen we daar rekening mee te houden. Zo zei u dat ongeveer. Hè? Wat bedoelt u daar nu eigenlijk mee? Want als ik dan terugkijk naar die Psalm 19 die we net in een hele alternatieve vorm hoorden. Als ik kijk naar artikel 2 van het Nederlandse geloofsbelijdenis, waarin het gaat over de manier waarop we God kunnen kennen uit de natuur, uit het woord. Als ik kijk naar wat Calvijn daarover zegt, hè, die spreekt over het lezen van de natuur door de bril van het woord. Bedoelt u dan eigenlijk, als je wetenschap wil bedrijven, moet je eigenlijk eerst het probleem, als ik naar professor Douma luister, want die raakt in conflict met zijn oude aarde. Hè? En als we aan die oude aarde denken, hebben we het ook nog over een aarde waar al miljoenen jaren dood en verderf heerste. Daar zit een conflict. Het gaat niet om een klein interpretatieverschilletje. Het gaat echt om een erg uit elkaar gegroeide, om twee heel uit elkaar gegroeide standpunten. Ja, dus kijk, wat is wetenschap? Wetenschap neemt bepaalde zaken waar, probeert het te interpreteren, te verklaren. Ik kan me dus levendig voorstellen, op basis van al die sterrenstelsels, je zegt, ja, dat moet dus miljoenen jaren oud zijn. Alleen, daarbij is de vooronderstelling wel dat de lichtsnelheid constant geweest is. En dat worden sommigen dan ook weer betwijfeld. En die denken zelfs dat het heel snel afgenomen kan zijn. Dat zijn theorieën. Ik laat me daar ook verder niet over uit. Maar ik merk dat het een poging is om te interpreteren. En natuurlijk staan er in de Bijbel ook veel zaken die wij niet begrijpen. Maar dan is toch het fundamentele punt van, ben je bereid om te geloven, ook al begrijp je niet. Dat is geen onderwaardering van natuurwetenschappen en geologie en sterrenkunde. Nee, maar het is wel een principiële plaatsbepaling. Dat het een te maken heeft met het geloof en het ander te maken heeft met wetenschappelijke theorieën. Helder. Als ik nu kijk naar wat ik elders in het woord vind, dat zegt natuurlijk ook iets over de eerste hoofdstukken van Genesis. Hè? Want we kunnen natuurlijk de wetenschap ter opzichte van de uitleg van Genesis plaatsen. We kunnen ook zeggen, kunnen we andere delen uit de Bijbel erbij gebruiken om iets te zeggen over hoe we Genesis moeten interpreteren. We vinden bijvoorbeeld andere scheppingsgeschiedenissen of beschrijvingen, de psalmen, het boek Job. Je vindt verwijzingen naar de schepping in het Nieuwe Testament. Kunt u daar iets over zeggen? Ja, wat als het gaat over het begin van Genesis, dan zijn er weer erg veel discussies over welk literaire genre is het en hoe oosters of hoe westers lezen we die hoofdstukken. En welke leesmodellen zijn er? Als christen wil ik toch ook heel graag luisteren naar wat de Heer Jezus en de apostelen hiervan zeggen. En de Heer Jezus beroept zich bijvoorbeeld in Matteüs 19, als het gaat over de echtscheiding, heel nadrukkelijk over het ontstaan van de mens. En ook daaruit blijkt dat hij dus eigenlijk die eerste hoofdstukken
als historisch neemt. Hij heeft dat, in het begin man en vrouw geschapen, zegt de Heer Jezus daar. Ja. En datzelfde geldt voor Paulus. Hè. Paulus op de Areopagus, dat uit één mensenpaar het hele geslacht ontstaan is. Wat u net ook noemde, en wat voor mij eigenlijk veel belangrijker is dan die lengte van die dagen, is, heeft de dood altijd geheerst? Het evolutiedenken is dat er altijd dood, verderf geweest is en dat op een gegeven moment als hoogste vorm dan de mens ontstaan is. Terwijl Paulus dus nadrukkelijk zegt in Romeinen 8 vers 20 dat dat door een andere oorzaak in de wereld gekomen is. Het ganse schepsel zucht en het is aan dat staat net iets daar verder. Ja. Maar dat dus de schepping aan het lijden onderworpen is. En dat is niet vrijwillig. En daarom die schepping ziet ook uit naar het openbaar worden van de kinderen Gods. Dus omdat er een goed begin was, goed, zonder dood, zonder verderf, daarom is er ook een uitzicht naar de toekomst die wacht. Dus je moet zeggen dat de Heer Jezus en de apostelen, voor zover ze zich over deze zaken uitgelaten hebben, in Genesis, die eerste hoofdstukken, dus veel meer zien dan alleen een verhaal. Zij hebben het gezien als de basis waar steeds weer op teruggegrepen kan worden. Ook Paulus in Timotheus, als hij het heeft over de verhouding man-vrouw, Adam is eerst geschapen, daarna Eva. Ja. Dus keer op keer wordt dat zo benoemd. Er is nog één ding wat mij opviel in uw lezing uit Drachten. U heeft ook studie gemaakt, dat doet u ook vanwege uw werk aan de studiebijbel, van het boek Job. Kunt u iets vertellen in welke relatie dat tot de uitleg van Genesis staat? Ja, dus bij de schepping wordt meestal gesproken over, in zo'n debat natuurlijk over Genesis. Vandaar dat het goed was dat we net ook even een paar gedeelten uit het Nieuwe Testament noemden. Verder, de schepping komt ook in Jesaja voor, maar ook heel veel in het boek Job. Het is zelfs zo dat God door middel van het tonen van zijn schepping Job tot inkeer brengt. En niet om hem een oplossing te geven van het probleem, hoe het precies met zijn lijden zat. Daarbij worden aan het eind van het Bijbelboek ook twee grote dieren genoemd. Behemoth en Leviathan. Nieuwere Bijbelvertalingen hebben dat weergegeven met nijlpaard en krokodil. Maar ik ben dus heel uitvoerig voor de studiebijbel bezig geweest met dit onderwerp. En dit klopt gewoon echt niet. Want deze dieren worden als zo machtig, zo overweldigend geschetst, dat niemand daar tegenop kan, dat niemand ze kan jagen, veroveren of eten. Terwijl dus uit beeldmateriaal uit Egypte blijkt dat deze dieren wel degelijk gejaagd werden. We hebben daar, geloof ik, een paar beelden van. Kan ik van de regie een plaatje krijgen over uit de lezing van Paul in Drachten. Dit bedoelt u, denk ik, hè? Ja, dus dit zijn nijlpaarden die geharponeerd waar worden. Waar komt dit vandaan? Uit Egypte. Dit is Egyptisch materiaal wat al oud is waarschijnlijk en waarin we linksonder zien dat nijlpaarden gedood werden. Volgende beeld. En daar wordt dus ook gezegd dat niemand met een touw die Leviathan kan binden, terwijl dit vanuit een grafschildering in Egypte is dat men wel degelijk probeerde zo'n dier te temmen. En nog eentje, sir. Hier zien we rechtsonder ook krokodillen, denk ik. Ja, terwijl dus in Job 41 dan gezegd wordt dat die schubben ondoordringbaar zijn, dat er dus niets doorheen kan dringen, merk je dat er harpoenen of speren eigenlijk door de huid van die krokodil geplaatst worden. En de conclusie is dus eigenlijk, Job kan met de behemoth en de leviathan niet het nijlpaard en de krokodil hebben bedoeld, want ze voldoen niet aan deze omschrijving. Ja, althans, wat Job erover zegt, past niet bij die dieren, dus ze moeten andere dieren hebben gerepresenteerd. Ja, en deze identificatie die is opgekomen in de 17e eeuw. En sinds die tijd wordt dat dus steeds weer herhaald. Vandaar dat ook nieuwere Bijbelvertalingen dat allemaal hebben. Wij verdedigen in dat Bijbelcommentaar dat dinosauriërs bedoeld zijn. Maar dan merk je als je boeken leest over de dierenwereld van de Bijbel, bijvoorbeeld een vrij recent Engelstalig boek van Michael Bright, dat hij gewoon zegt, ja, die beschrijving past gewoon veel beter bij dinosauriërs, maar dat kan niet, want die zijn miljoenen jaren geleden uitgestorven. Klaar. Dus we moeten het in een andere richting zoeken. Hier aan tafel ben ik verstaanbaar? Ja. Hier aan tafel ontspint zich een discussie over
ja, de gevolgen van het drinken uit andermans glas. En dan zie je meteen dat er een speekselprof aan tafel zit. Maar goed, daar proberen we even bovenuit te stijgen. We hebben zojuist 4 mensen aan het woord gehad. En daar zat wel enig licht tussen de opvattingen. Aan de ene kant zie je dat er mensen zitten die ja, toch erg gebakerd zijn in die wetenschappelijke methode. Je probeert iets vast te stellen, proef in ondervindelijk vast te stellen. De resultaten wijzen één richting op. Het overgrote deel van de wetenschappers, professor Dekker, dat mag ik wel zo zeggen, denk ik, is van mening dat er een geleidelijke ontwikkeling van het leven op aarde is geweest. Professor Paul zegt juist, ja, we moeten uitgaan van wat Gods woord ons zegt. Genesis 1 tot en met 3 is een openbaring met goddelijk gezag. En daar moet je in de wetenschap rekening mee houden. Wat vindt u daarvan, professor Dekker? Nou, ik ben helemaal mee eens dat Genesis 1 tot 3 ook Gods woord is. En we moeten dat zo serieus nemen als het maar kan. En ik heb alleen niet het gevoel dat dat ons natuurkunde wil leren. Dat dat ons hier wil leren over krokodillen of dinosaurussen. Ik denk echt dat professor Paul echt ongelijk heeft door te suggereren. Ik weet niet of hij dat gezegd heeft. Ik geloof dat u het hem in de mond legde. Dat de mensen en de dinosaurus tegelijk hebben geleefd. Dit is gewoon, die wetenschappers, die grote meerderheid die u noemt, die komt niet voor niks tot die conclusie dat die ontwikkeling van het leven daar op een bepaalde manier is geweest. Net zoals professor Dauma net een pleidooi heeft gehouden over de kleuren van het licht van de sterren. Zo kunnen we ook naar de fossielen gaan kijken en dan zien we een bepaalde ontwikkeling in de aardlagen. En ik bedoel, die 6000 jaar, die is echt niet houdbaar. Ik denk niet dat er een serieus pleidooi kan zijn om dat daar neer te leggen. Als je alleen al kijkt naar meren met afzettingen die over vele tienduizenden jaren gaan, ijsafzettingen op de polen die tot honderdduizenden jaren teruggaan, in de zin van laagje na laagje elk jaar van elk seizoen. En dan op heel betrouwbare manieren bepaalde dateringsmethodes daar kan neerleggen, dan kom je op bepaalde daterings van het geheel. En op hele verschillende complementaire manieren kom je tot bepaalde leeftijden. En dan vind je in de oudere lagen vind je dinosaurus en in de jongere lagen vind je zoogdieren en in de nog jongere lagen vind je mensen. Dus die lagen zijn echt gescheiden. Nog nooit zijn die tegelijkertijd waargenomen, die mensen en die dinosaurus. Dus die mensen en dinosaurus hebben echt in verschillende periodes geleefd. Ja, hier zitten we meteen midden in het conflict. Hè? Even voor ik dat vergeet te zeggen, er is de mogelijkheid om vanuit de zaal vragen te stellen. Er zijn 2 microfoons, u kunt daar naartoe lopen en dan op uw beurt wachten natuurlijk. Als u wilt spreken kunt u het knopje indrukken en dan moet u uw vraag proberen compact, maar wel volledig te stellen uiteraard. En dan kan ik die voorleggen aan de mensen hier. Als ik u samenvat, professor Dekker zegt u eigenlijk al die resultaten uit de wetenschap, en dan hebben we het over de anatomie, dan hebben we het ook over de erfelijkheidsleren, de genetica. Zeker, dat ben ik zeer overtuigend. Dat vond u overtuigend. Ik heb een paar dingen uit die eiwitchemie laten zien. Ja, wat moeten we daarmee? U, professor Dauma, heeft gezegd, ja, ik laat me wel overtuigen door die astronomie, hè, maar dat van die afstamming van de mens uit apen, dat... Nee, dat is... Waarom legt u een grens bij het aanvaarden van de wetenschap gegeven? Het ene punt en... Ik leg de grens daar waar ik waarheid vind of waar ik onbewezen dingen hoor. Wie bewijst me dat apen in mensen zijn overgegaan? Ik durf rustig te zeggen dat het toch een plan Gods is en dat het ook niet toevallig is dat apen op mensen lijken, bij wijze van spreken. Maar dat geeft nog helemaal niet aan dat God de mens niet als een zeer specifiek wezen zou hebben geschapen. En wat die geologie betreft, daar heb ik geen verstand van, maar ik herinner me wel dat wij in onze studententijd een geoloog hadden en die kwam theologie studeren. En toen ging het ook al over deze zaken. En toen zei hij tegen ons, zou God ons nou eigenlijk niet bedrogen hebben wanneer wij al die dingen in de scheppingslagen vinden en tot de conclusie moeten komen dat dat veel langer geduurd heeft dan 30 of 100.000 jaar. En dan zeg ik ook, ja, wat ik dan niet kan nagaan ten aanzien van de geologie, en eigenlijk natuurlijk ook niet van de sterrenkunde, want ik ben geen astronoom,
Maar als ik die betogen lees over analysering van afstanden en zo, dan geloof ik dat je, en daarom lees ik Genesis 1 ook inderdaad anders dan het is maar 6 dagen. En ik weet gelukkig dat vanaf Augustinus de kerk nog nooit iemand veroordeeld heeft die zei van Genesis 1 zet de schepping in een bepaald raam, in een bepaald kader. Ja, ik verlaat even dat punt van zojuist en haak aan bij het lezen van Genesis. Niet omdat ik dat niet belangrijk vind, want ik vind het een heel moeilijk punt, hè? Die geologische kolom. Ik weet wel dat er mensen zijn die daar heel andere gedachten over hebben, die het catastrofemodel aanhangen, zeggen dat er dus een maar rand... Maar overtuigend is dat. En waarom overtuigt dat keer op keer de grote meerderheid van die wetenschappers niet? Dat zijn geen boosaardige mensen die helemaal niks willen weten. Nee. Dat zijn mensen die op zoek zijn naar de waarheid. Nee, het zijn ook niet de mensen die aan de hand van zo'n haar in een verfblik concluderen dat. Hè. Dat wil ik wetenschappers helemaal niet in de schoenen schuiven. Tegelijkertijd hoor ik dan van mensen die wel proberen onderzoek te doen vanuit de historische visie op de Bijbel, dat hun moeilijkheid is juist dat zij niet kunnen doordringen in die wetenschappelijke kringen. Dat het onmogelijk is om te promoveren in de geologie wanneer je uitgaat van een jonge aarde. En ook in de astronomie, in de biologie wil het nog eens een beetje lukken. En dat is omdat die modellen gewoon niet overtuigend zijn. Omdat inhoudelijk niet overtuigend zijn. De creationistische modellen. Ja, nou, dan haak ik even aan bij wat professor Paul in Dracht ook heeft gezegd. Het zou goed zijn als er op dit punt meer onderzoek werd gedaan. Dat was, geloof ik, een van de opmerkingen die u daar maakte, hè? Ja, dat heb ik ook gezegd tegen de achtergrond dat ik in de jaren 70 op de Evangelische Hogeschool in Amersfoort heb lesgegeven. Toen heb ik ook duidelijk kennis gemaakt met het creationisme. En nou ja, de boeken die ik gelezen heb, vond ik enerzijds moedig, omdat men een andere richting wilde wijzen dan gangbaar was. Aan de andere kant merk je ook wel dat er dingen soms wat simplistisch werden voorgesteld. En wat ik altijd erg jammer heb gevonden, is dat de meeste van deze mensen natuurwetenschappers waren. En dat er ook heel weinig dan gebeurde vanuit de theologie. Of dat men in ieder geval zich niet goed rekenschap gaf van literaire genre, opbouw en exegetische literatuur van Genesis, waardoor er vaak langs elkaar heen gesproken werd. Ook moet je zeggen dat mensen als Morris en Whitcomb wel soms behoorlijk veel suggereerden zonder dat dat door goed onderzoek onderbouwd was. Wat dat betreft moet ik zeggen dat van een veel hoger niveau zijn. Ik probeer het dan het een en ander te volgen, maar bijvoorbeeld van Michael Oort over de ijsboorkernen en de datering van die ijslagen. Nou ja, dan merk ik dat hij tot totaal andere conclusies komt met zeer veel argumenten. Ik denk al een beetje een jaar of 30 over deze dingen na. Ja. En binnen de creationistische modellen klinkt dit geluid van vroeger was dat niet zo, maar nu en de komende jaren gaat het beter worden. Dat klinkt ook al 30 jaar. Dus die belofte van, ja, tot nu toe was het inderdaad niet veel, maar volgend jaar wordt het beter. Nou, het gaat mij niet om een belofte. Het gaat erom dat ik vind dat het niveau van publicaties, of je dat nu vergelijkt met een boekje als The Remarkable Record of Job over de zondvloed, dat de publicaties nu een heel stuk hoger niveau hebben. Daarmee hoeven ze nog niet overtuigend te zijn voor anderen. Maar ik merk in ieder geval dat daar nogal wat verschillende standpunten in naar voren komen. En vervolgens zeg ik het dan vanuit mijn discipline, dat ik vooral merk dat waar ligt nu de behoefte om bijbelgedeelten anders te lezen dan globaal gesproken toch in de loop van heel de kerkgeschiedenis gelezen zijn, dat vooral te maken heeft met de invloed van die wetenschappen. En vervolgens, en dat begrijp ik ook heel goed, vanuit een oprechte poging om daarin geloof en wetenschap te verbinden. Ja, maar mensen als Augustinus, die hadden dan nog niets te maken met Darwin en zijn opvattingen, maar die lazen Genesis in. Dat is ook al anders dan nu dat doet. En dat is in de kerkgeschiedenis altijd zo geweest. Er waren bijvoorbeeld mensen die beweerden, ja, God heeft in één klap alles geschapen. Nou, geen Big Bang, maar alles in één keer. En ja, wij moeten dat wel indelen. En dan kwamen zij tot weer een andere exegese. En zo wemelt het van exegeses.
Maar het gevaar vind ik dat je zegt, ja, maar kijk, als wij het lezen, dan lezen we het historisch en zo moeten we het lezen. Nou, ik ben het dan niet zo erg eens met dat u zegt dat die eerste tollendood, dat die eigenlijk over dat eerste hoofdstuk van Genesis gaat. Je kunt ook zeggen, die tollendood begint pas na de schepping. In mijn boekje heb ik ook gezegd, schepping is een vooronderstelling van historie. En voor mij is natuurlijk de schepping van de mens in dat geheel een historische zaak. Het paradijs vind ik ook een historische zaak. Maar ik meen dat wij niet kunnen volhouden dat Genesis 1 ons leert dat de wereld, nou met alle getalletjes verder uit de Bijbel, niet ouder kan zijn dan, laten we zeggen, 30.000 jaar. Maar professor Dame, als ik u dan een vervolgvraag mag stellen, hè, want daar kwamen we zojuist niet zo goed aan toe, maar dat kan nu natuurlijk wel. Als we denken inderdaad aan een heelal en aan een aarde die miljarden jaren oud is en leven wat ook miljarden jaren oud is, een mens die misschien al honderdduizenden jaren geleden rondliep. Hoe plaatsen we dat dan ten opzichte van Genesis 3? Betekent het dan dat het daarvoor toch niet zo goed was als God zei, althans zoals we lezen aan het eind van Genesis 1? Hè? Is die vloek uit Genesis 3 dan eigenlijk niet juist een zegen? Want als je kijkt naar de periode daarvoor, hè, miljoenen jaren van dood en verderf, van massale uitstervingen. Er zijn dinosaurussen die kanker hadden, er waren doorn en distelen al lang voor die tijd. Kennelijk was het niet zo goed en gaat het alleen maar beter worden? Dat is toch een beetje tegengesteld aan wat we in Genesis 3 lezen. Goed, dan zegt u, kennelijk was het niet zo goed. Dan moet u wel weten wat goed betekent. Als nou, dat ben goed ik dus betekent benieuwd naar hoe dat, dat uitlegt. De hele schepping op een doel zeer goed gericht is, en dat was het doel van de schepping van de mens die over de aarde zal moeten regeren, dan is er ook nog helemaal niet gezegd dat er onder de dieren en onder andere schepselen, dat er de dood niet voorkwam. Wij weten dat er bijvoorbeeld uit de astronomie, dat sterren geboren worden en dat sterren sterven. Ja. Dat wisten we vroeger helemaal niet. Vroeger was er inderdaad het beeld van Genesis 1. En God heeft gesproken tot mensen van die tijd. En tot ons mensen zoals we de dingen zien. Allemaal liefelijk met die sterren. Maar het is één groot laboratorium daar. En de verschrikkelijkste dingen gebeuren daar. Nou is daar nog van leven geen sprake, tenminste men heeft nog geen planeten ontdekt met menselijk leven. Maar wie zegt mij, en dat is ook een stelling die ik in mijn boekje verdedigd heb, dat de dood er helemaal niet was. Tegen Adam wordt gezegd, ten dagen als gij daarvan eet, zult gij de dood sterven. Met andere woorden, Adam wist heel goed wat dood was. Dat is niet een fenomeen dat hem totaal onbekend was. Het was een fenomeen dat de mens niet getroffen had. Dat is heel duidelijk. En ik praat dan ook niet over hominiden enzovoort. Ja, dat is allemaal wetenschap. En of het waar is, dat kan ik niet beoordelen. Bovendien zal ik er ook geen oordeel over geven. Ik geloof in de schepping van de mens als een heel uniek wezen. En dat geloof ik op grond van Genesis 1, dat geloof ik op grond van Genesis 2 en van Genesis 3. Kijk wat voor gevolgen dat heeft. Maar ik geloof niet dat ik moet geloven dat de dood helemaal geen rol had. Zelfs in Genesis 1 is al sprake van wilde dieren. Zijn die dieren dan wild geworden na de schepping? Of waren ze dat bij de schepping? Nou, dat is heeft een leeuw geen tanden die, ik weet niet wat, kunnen verbrijzelen? Aten ze allemaal gras? Ook de vissen in de zee? Ja, dat is een vraag die we misschien even weer op kunnen pakken. Hè? Als we, ja, we kunnen heel veel kanten op, maar ik vind dit een belangwekker omdat hij nog niet zo genoemd is. U zegt eigenlijk, het goede kunnen we op verschillende niveaus uitleggen. Maar dan denk ik toch even aan wat we lezen in Romeinen 8. Professor Paul haalt het zojuist al aan. Hè? Het gehele schepsel, eigenlijk je zou kunnen zeggen de hele kosmos. Als je de vloek leest zoals die in Genesis 3 wordt uitgesproken en dat op een rijtje zet, dan zie je dat dat niet alleen maar Eva betrof, die pijn zou hebben bij het baren, en Adam die in het zweetzijns aanschijns moest werken, maar ook de dieren, hè, de slang boven de andere dieren, en je leest van de doornen en de distelen, en het aardrijk zelf. Kennelijk was het dus toch iets wat, een vloek die op het hele schepsel is. U noemde daar ook zojuist wat over, professor Paul. Ja. Dat is iets wat u afleidt uit Romeinen 8. Ja.
En deelt u de opvatting van professor Dauma dat het goede wat we in Genesis 1 lezen, hè, dat we dat relatief moeten zien? Dat er daarvoor ook wel dood geweest zou kunnen zijn? Ja, op zich het verschijnsel van dood zou ik wel in de plantenwereld aan willen nemen. Ik geef ook toe dat vanuit alleen Genesis zou je kunnen voorstellen dat buiten het paradijs er wel veel meer ook de dood heerste. Maar dan vind ik het toch weer opvallend dat bijvoorbeeld in Genesis 1 vers 30 staat van het gedierte, dus al het gedierte waarin een levende ziel is, krijgt het groene kruid tot spijs. Zoiets wordt dan toch genoemd. En ik begrijp wel dat je zegt, nou, is dat dan exclusief? Betekent dat het alleen dat ze dat maar te eten kregen? Maar juist de tegenstelling met Genesis 3, waar dan uit het vervolg blijkt dat dorens, distels, dood, krijg je toch de indruk van, het is een bepaalde tegenstelling tussen wat er daarna volgt en daarvoor was. En dat wordt versterkt door wat je bij de profeten dan leest over het toekomstvisioen, zodat dus het nieuwe paradijs weer op bepaalde manieren lijkt op het oude paradijs. Het zijn juist dit soort voorbeelden die laten zien waar uw visie, de visie van de creationisten, dan in de problemen loopt. In het feit dat je zo'n tekst neemt en het zo op die manier interpreteert dat dus de leeuw gras moet eten ofzo. Waardoor die leeuw een heel ander spijsverteringskanaal moet hebben, een heel ander gebit moet hebben, waardoor de vorm van zijn hoofd anders wordt, waardoor de hele anatomie van dat beest anders wordt. Hij gaat een beetje als een koe uitzien in plaats van als een leeuw. En volgens mij is die tekst dus ook niet bedoeld om ons westerse mensen van de 21ste eeuw te leren hoe leeuwen in het paradijs gegeten moeten hebben of zo. Maar wil het ons iets anders zeggen? En dus daar zit u met problemen in uw creationistische beeld, dat je dat soort dingen gaat interpreteren op een manier waarop de Bijbelschrijver, waarop dit woord helemaal niet bedoeld is, volgens mij. Dat lijkt mij een goede vraag voor iemand die zich vooral in het mond en de tanden gespecialiseerd heeft. Ja, nou, het is in ieder geval bekend dat... Als ik kan maar niet met een mond vol tanden zitten. Ja. Maar ik hou niet van dit soort discussies, laat dat duidelijk zijn. Er wordt wel gezegd, er is geen conflict tussen wetenschap en geloof. Er is wel degelijk een conflict. Oh ja. Want die dingen zijn niet met elkaar te rijmen. En wanneer, ook ten aanzien van het hele evolutionele gebeuren, daar zijn zoveel dingen waar ook problemen geeft. Ik hou heel graag vast aan Gods woord. En ik heb geen moeite om die zes dagen schepping te accepteren. Dat God de Heere in staat is om alle dingen te maken. Zoals het ook in de Colossenzenbrief staat, alle dingen gemaakt heeft voor hem en tot hem. En we kunnen heel veel dingen fantaseren, speculeren, maar ik hou dit heel graag vast. Maar mag ik daarop reageren? Ja, ja, want dan zit er eigenlijk een scheidslijn. Als ik nog even mag zeggen, kijk, zojuist hoorde ik professor Paul zeggen, ben je bereid te geloven, ook al begrijp je het niet. Hè? En dat is feitelijk wat ik u ook hoor zeggen. Ja. Van die namen. Maar ik hoor u een heleboel dingen zeggen waar ik vragen over heb. Ja. Ik onderschrijf volstrekt wat u zegt. Dat God alles gemaakt heeft. En ook dat hij ook gewoon zomaar kan maken in zes dagen. Dat geloof ik ook. Dat zou best kunnen. God is almachtig en gaat ons verstand verder te boven. En ik als klein mensje kan maar een heel klein beetje begrijpen van hoe en wat. Maar wat bedoelt u als u zegt, er is wel een conflict tussen geloof en wetenschap? Wat bedoelt u daarmee? Omdat het niet met elkaar te rijmen is. Jawel, waarom? En, wat bedoelt nou, u daarmee? Als ik dus kijk, hè, bijvoorbeeld, ik weet niet of u het boek kent van professor Bonting. Ja, Bonting, ja. Ja, biochemicus vanuit Nijmegen. Heeft een boeiende titel, Synthese tussen geloof en wetenschap of evolutie en schepping. Ja? Kijk, dat boekje ken ik niet, maar ik ken zijn visie wel een beetje. Ja. Nou, dat probeert hij helemaal te beschrijven hoe je dus tot een synthese kan komen. Ja. Maar het eerste dat doen de creationisten ook, hè? Maar het eerste wat hij dus doet, is dus het hele scheppingsverhaal eigenlijk weggooien. En dan denk dat ik moet ook, hij niet doen. Ja, nee, maar dan kan ik ook tot een synthese komen. Als ik dus de schepping overboord gooi en zeg vervolgens van alles wat de wetenschap doet, ga ik nu proberen te synthetiseren. Maar je kunt een trap krijgen, bij wijze van spreken, wanneer je zegt van ik geloof in
In wat er in Genesis 1 en 2 staat. Maar, laten we het niet hebben over meneer Bonting. Nee. Waarom zegt u dat er geen mogelijkheid is om geloof en wetenschap met elkaar te harmoniseren? Omdat wanneer je Gods woord aanneemt als jouw basis, ja, dat je dus nergens, maar dan ook nergens, ook maar serieus genomen wordt. Dat is voor mij een teken, wanneer ik niet serieus genomen word, dat de ander zich onzeker voelt. Want wanneer je niet gerespecteerd... Heb ik nog geen antwoord gehad op waarom geloof en wetenschap dan niet met elkaar samen kunnen? Voorzitter. Misschien mag ik even inbreken. Of mag precies, dat er is een vraag uit de zaal. Voor mij linker meneer. Kunt u een vraag... Ik wil een vraag stellen aan professor Dekker. Hij zegt er is geen spanning tussen geloof en wetenschap. Wil ik eigenlijk aan professor Dekker vragen of dat hij gelooft in de opstanding van Christus. En of dat hij dat biologisch wetenschappelijk kan rijmen. Ik geloof volstrekt dat Christus letterlijk uit dood is opgestaan. Hij was dood, 3 dagen lag hij in het graf. Toen is hij opgestaan. En dat kan ik niet biologisch verklaren. Ik geloof ook in wonderen. Er is soms spanning tussen geloof en wetenschap. Nee. Nee hoor. Want daar zegt de wetenschap mij helemaal niks over. Over dat Christus is opgestaan. Volgens mij kan een bioloog nooit zeggen, nooit verklaren... dat iemand die dood is, een leven wat dood is... dat kan biologisch gezien nooit meer tot leven komen. Biologisch gezien kan het niet. Ook kan hij dat niet verklaren. Daarmee is nog niet gezegd dat het niet waar is. Er zijn veel dingen die geen mens kan verklaren. Kunt u verklaren dat de Heer Jezus uit de doden is opgestaan? Nee, dat kunt u niet verklaren. Dat gelooft u. En als hij het niet wil geloven, dan moet hij dat maar niet geloven. Maar dat is voor mij toch geen reden om te zeggen... ja, dan is er een conflict tussen geloof en wetenschap. En ik vind het helemaal geen wetenschap wanneer iemand zegt... van Jezus kan niet uit de doden zijn opgestaan. Ik kan er nog wel iets over zeggen. Dat is namelijk dat als je historisch onderzoek doet... naar, weet ik veel, hoe Napoleon leefde of zo aan het eind van zijn leven... daar kan je zijn boeken over geschreven. Je kan daar dingen vinden op Elba en zo. En je kan historisch onderzoek doen. Op dezelfde manier kan je ook historisch onderzoek doen... naar de geschriften van het Nieuw Testament... om te kijken of hoe je dat moet duiden. En ook dan is het heel erg waarschijnlijk... op grond van de directe en de indirecte effecten... die de opstanding heeft gehad... dat de opstanding inderdaad heeft plaatsgevonden. Dus je kan er nog steeds ook uit wetenschappelijk oogpunt... wel iets over zeggen. Maar uiteindelijk als u vraagt... kan ik biologisch verklaren... hoe Christus in een nieuw soort lichaam is opgestaan? Nee, dat kan ik niet verklaren. Mag ik even deze discussie weer naar een ander vlak brengen... U zegt feitelijk, ik kan het niet verklaren en toch geloof ik dat het zo is. Ja. En dat hoor ik u zojuist ook zeggen. Hè? Dat zegt u omdat u op grond van Gods woord, maar ook uit buiten bijbelse bronnen aanneemt, gelooft, mag ik het zo zeggen, voor waar aanneemt, dat Christus geleefd heeft en ook opgestaan is. Dat er veel bewijzen van zijn. Die bewijzen die bestaan uit ooggetuigenverslagen. Die we vinden in Gods woord, hè, grotendeels. Bij Genesis waarom? Is anders, ja. Ja, waarom? Omdat de aard van Genesis 1 tot 11 anders is... dan de aard van het evangelie van Lucas. Maar dat is nu precies wat professor Paul... Nee, maar dat is wel strijd. Een punt. Chronieken is toch anders dan Hooglied? Elk absoluut. Boek heeft een ander karakter. Absoluut. Dus je moet niet automatisch het boek van Lucas... projecteren op Genesis 1 tot 11. Nee, maar tegelijkertijd vinden we, misschien niet in Lucas, maar wel in Matthäus en Marcus, verwijzingen die de historiciteit van Genesis weer onderstrepen. Oh ja. Nou, dat was ik wel kritisch over wat professor Paul daar zei. Als die inzegt in Matthäus 19, ik heb het onderwijl even opgezocht, hoe de Heer daar dan verwijst naar Genesis. Professor Paul vertaalde dat als... Jezus gaat ook uit van de historische letterlijke lezing van Genesis. Nou, dat zie ik er helemaal niet. Er staat gewoon... Heeft u niet gelezen dat de schepper bij de mens... bij het begin mannelijk en vrouwelijk heeft gemaakt? Daarom zal een vader, zijn man zijn vader en moeder verlaten... zich hecht aan zijn vrouw en de twee zullen één worden. Daar verwijst Jezus aan de hoorders om hem heen... naar het boek Genesis... Maar hij zegt er niet bij, en je moet het dus letterlijk op een creationistische manier en dat modelletje zus en zo lezen. Dat zegt hij helemaal niet. Professor dus Paul, wilt u daar eens op reageren, professor Paul? Want als ik het zo lees, dan zie je zelfs dat een verwijzing is naar Genesis 1 vers 27 en naar 2 vers 24. Hè? Twee verschillende fragmenten in uw indeling zoals u die zojuist voor ons schetste. Nou ja, even wat het laatste betreft, fundamentalistisch, creationistisch enzovoort, dat heb ik ook totaal niet beweerd, want dan denk ik het creationisme is ook maar een vorm om dingen te proberen.
Dus ik wil absoluut niet alles wat daar gebeurt verdedigen. Alleen ik merk dat men uit wil gaan van die eerste hoofdstukken. En dat men zegt, nou, ons wetenschappelijk bezig zijn moet dat verdisconteren. Vervolgens kun je dan zeggen, bijvoorbeeld in Exodus 20, in Exodus 31, dan verwijst God zelf weer terug naar die schepping in 6 dagen. Nou, zo lees ik het ook in Lucas. Niet zozeer van, ik ben dat in die geschriften tegengekomen, maar dat heeft een normatief gezag. Hetzelfde geldt dus voor de apostel Paulus. Dus je merkt, wat trouwens ook in het Jodendom toen gangbaar was, dat men het wel degelijk accepteerde als een stuk geschiedenis. Mag ik hier zo op reageren? U zegt het heeft normatief gezag, maar dat vind ik ook. Ja. Het heeft natuurlijk het feit dat Genesis, dat God man en vrouw schept en dat een bijzonder verbond had. Dat is een bijzondere norm. En daar verwijst Jezus naar, maar dat is iets anders dan het als letterlijke historici of op een andere manier lezen. Ja, goed, ik vatte het even op. U zei van nou, hij verwees alleen maar naar een geschrift. Nee, dan is het helderder. Ja. Die verwarring is eruit. Ik wil even naar de zaal toe gaan. Er is nog een sms-vraag, maar eerst die meneer die daar al even staat te wachten. Kan de microfoon aangeschakeld worden van... Volgens mij doet hij het nu. Ja. Kijk, precies. Ik heb een vraag aan meneer Dekker, alweer. Ja, ik heb geen hekel aan die man, dus dat doen we vooraf. Er zijn creationistische modellen en ik heb me er een beetje in verdiept. Maar ik nog niet heel erg, maar waarschijnlijk u ook niet. Er zijn verschillende goede onderzoeken gedaan. Bijvoorbeeld het RAID project uit de ICR, misschien kent u het wel. Als ik daarnaar kijk, dan kostte dat $7 miljoen. Geef mij meer geld. En ik zet een goed model neer, wat klinkt als een klok. Als ik kijk bijvoorbeeld wat CEN kost, dat is €1 miljard. Geef mij het geld en ik zoek wetenschappers bij elkaar en ik ga er mijn hele leven over nadenken. Dat is geen vraag, maar nu komt mijn vraag. Jullie zitten allemaal erover in, Genesis 1 enzovoorts. Maar ik kijk nu naar de wereldwijde zondvloed. U heeft het over fossielen. Is daar ook in de aardlaag een wereldwijde zondvloed verdedigbaar? En hoe ziet u de Cambriese explosie dan? Dat was tot zover mijn vraag. Ik vat het even samen. Hè. De eerste opmerking betrof, er zou wat meer geld moeten komen voor onderzoek. In het algemeen zult u daar zeker niet op tegen zijn als het gaat om onderzoek voor specifiek het bestuderen van die creationistische modellen. Dan weet ik nog niet of het allemaal eens zijn, maar er is ook iemand die daar een pleidooi voor heeft gehouden. En uw tweede opmerking is, hoe zien we de zondvloed, hoe zien we het wereldwijd zijn daarvan in relatie tot de Cambriese explosie? En ja, misschien is het goed om dat even uit te leggen, want u heeft... Die meneer dacht dat u niet zo heel veel ervan gelezen had, maar volgens mij valt dat mee. Hè? Valt wel mee, denk ik. Er is wel veel geld al naar creationistisch onderzoek gaan, hoor. Er zijn vele honderden miljoenen. Maar afgezien daarvan zijn natuurlijk miljarden euro's ook gegaan naar ander onderzoek. Dat is zeker waar. De wereldwijde zonvloed. Ik denk dat die zonvloed plaats heeft gehad in het Midden-Oosten. En daar een, lokaal. Lokaal voor de gehele bekende wereld, zoals de mens, zoals die nieuwe mens deze wereld kende. En dat kunnen vele honderden, misschien wel duizenden kilometers zijn geweest en daar een grote vloed is geweest die als een straf van God over deze wereld is gegaan. En waarbij een nieuw begin is gemaakt met Noach. Ik denk dat dat geen verband heeft met de Cambrian Explosion. De Cambriese explosie is zeg maar ongeveer 500 miljoen jaar terug. Een tijd geweest waar eencellige wezen opeens een veranderingen doormaakten, waar bacteriën en andere micro-organismen meercellige structuren gingen maken. En dat wordt de Cambriese explosie genoemd, ruim 500 miljoen jaar terug. Ik denk dat er geen verband is. Wilt u nog op reageren? Ja, daar wou ik precies naartoe. Kijk, ik ben helemaal voorspelbaar voor u. Ja, precies. Lokaal, zegt u. Alle hoge bergen stonden onder water. Nou zie ik een plaatje voor me. Dan zie ik. Ziet u de zon wel eens opgaan? Die. Ja. Of de ondergaan dan misschien? Ondergaan ook wel eens. Ja.
Nou kijk, wij spreken nog steeds over dat de zon opgaat en de zon gaat onder. Eigenlijk helemaal fout natuurlijk. We moeten maar zeggen, we weten de aarde draait zodat de zon in ons gezichtsveld komt en zo. Ja. Maar daar wil ik... De Bijbel spreekt vanuit het menselijk perspectief. Mm-hmm. Vanuit die mens die hij schrijft en die maakt zich helemaal niet druk over onze westerse beschrijvingen van het geheel. Maar wat zijn de bergen dan? Dus de bergen die de mens zag, die stonden daar onder water, ja. Ja, maar precies. Maar de vraag of op dat moment die persoon ook de Mount Everest per se wilde beschrijven, die 8 kilometer hoog is. Staat niet in de Bijbel, Mount Everest. Misschien bestond die ook niet. Dat bedoel ik. Ik wil even deze vraag, en dan moeten we al aan het afronden gaan denken, doorgeven aan professor Paul. Er is in de eerste hoofdstuk van Genesis nogal nadrukkelijk geschreven wat Noach moest doen. Hoe ziet u zondvloed, professor Paul? U heeft ook over Genesis de verdere hoofdstukken thema's geschreven. Ja, waarbij dan de belangrijkste vraag is of het lokaal is of wereldwijd. Ja, zijn er behalve Genesis 6 nog andere aanwijzingen en 7 dat er toch een wereldwijde zondvloed is geweest? Ja, vanuit het perspectief van Genesis zou je inderdaad kunnen denken wat zojuist gezegd is. Van, nou ja, vanuit de toenmalige bekende wereld, die heeft onder water gestaan. De veroordeling die daar plaatsvindt van het menselijk geslacht in Genesis 6, het nieuwe begin met Noach en hoe dan ook in hoofdstuk 10 al die geslachten der aarde weer uitwaaieren. Maar dan ook weer het getuigenis in het Nieuwe Testament, in Petrus, geeft mij de overtuiging dat het een veel wijdere vloed Petrus, geweest is. De tekst dat Noach met zijn 8 zielen, dat ja. bedoelt, hè? Ja. Ja, ja. Dus geeft mij de overtuiging dat het een wereldwijde vloed was, waarbij dus inderdaad heel de mensheid uitgeroeid is op 8 mensen na. Ja. Ik zie nog verschillende mensen bij de microfoon staan, maar ik... Mag ik nog een korte terechtwijzing? Ik bedoelde in Cambriese explosie, bedoelde ik niet mee dat het in vergelijking was met de zondvloed, maar hoe kan dat ineens? En nou ga ik gauw weg. Dat is een andere vraag. Nou, daar wordt nog heel hard op gestudeerd. Omdat te verklaren hoe bijvoorbeeld meercelligheid ontstaat uit eencellige communities. We weten van bepaalde bacteriesoorten dat die bepaalde een soort verdeling van functies kunnen krijgen binnen populaties. En dat kan het eerste aanzet zijn richting meercelligheid. Maar er is nog heel veel onderzoek te doen over precies de mechanismes, hoe de evolutie in de evolutie bepaalde structuren zijn gevormd. En dit is even die open vragen. Ja hoor. Ja. Er staat nog een andere meneer daar bij de microfoon. En daarmee moeten we afsluiten. Ik had een vraag aan Kees Dekker en de heer Dauma, professor Dauma. Toen straks kwam de vraag over Romeinen, wat professor Martjan Paul op aangehaald. Dat heeft u weerlegd. Als we een andere tekst pakken uit Johannes 17, vers 5, daar is de Heer Jezus in het gebed tot zijn vader. Daar zegt hij in het gebed van Heere, bekleed me met de heerlijkheid die ik had van voor de wording der wereld. Dat betekent dat de Heer Jezus als een van de drie eenheid, dus God de Vader, de Zoon en de Heilige Geest, getuige is geweest van de schepping. Absoluut. In Johannes 17, vers 17, daar staat dat de Heer Jezus verder bidt en hij zegt in het tweede gedeelte, uw woord is de waarheid. En daar staat niet tussen haakjes achter, behalve Genesis 1 tot met 11. Als we daar uit Exodus 31 pakken, vers 18, waar dan aangegeven wordt dat de Heer God met zijn vinger de wet heeft geschreven in de stenen tafelen, hoe kan het dan dat u de wetenschap stelt boven de kennis van de almacht van onze God, de schepper? Dat antwoord is vrij eenvoudig. Ik stel helemaal de wetenschap niet boven de Bijbel. Ik geloof dat de Bijbel van begin tot eind het woord van God is. En daarom geloof ik op grond van Genesis 1 dat al die dingen geschapen zijn die daarin genoemd worden. Zon, maan, sterren, gras, kruid en bomen, mensen, enzovoort, enzovoort. Dat geloof ik vast. En dat vind ik het grote verschil tussen alle mensen die hier zitten en die lui die zeggen dat ze wetenschappers zijn en dan beweren dat God niet bestaat en dat er dus ook geen schepping kan zijn. Dat is het grote verschil. Maar toch zegt u dat die 6 dagen waarover sprake is in Exodus 20... Hè? Ja, dat vind ik een inkadering van de hele schepping. Dat vind ik een net zo eenvoudig beeld van het geheel als wij met onze kinderen krijgen van de schepping.
Als u bijvoorbeeld leest dat daar God scheiding maakt tussen de wateren boven, dat is dan de regen die naar beneden kan vallen, die zit boven die koepel en de wateren onder. Nou, dan is er geen enkel mens en geen weerkundige die zal beweren dat die wolken boven het uitspansel zijn. Maar het is een voorstelling uit die dagen. En is dat een vreselijk herder? Dat is helemaal niet erg. Die mensen hebben op hun manier, door Gods openbaring die zich aangepast heeft aan de situatie van die mensen, die hebben geleerd dat al die dingen van God komen. En die hebben daar termen voor gebruikt die wij zo misschien niet meer zullen gebruiken. Ik heb al gezegd dat Genesis 1 getuigt van een zeer geocentrisch beeld. Maar ik mag het ook heliocentrisch vertellen. En ik mag het ook, het heelal mag ik er tegenwoordig bij noemen. En die sterretjes die zitten niet allemaal aan het firmament vastgeplakt. Maar er zitten werelden tussen. Die ze toen niet wisten, maar die nou wel weten. En wat zeg ik dus? Die wetenschap die mij op de grootheid van God wijst, die staat niet op gespannen voet met Genesis 1, maar die verdiept mijn kennis en mijn eerbied voor de schepper. Maar concreet zegt u dus dat als God, als de Heer Jezus zegt tegen zijn vader, uw woord is de waarheid, dus dat God zegt, ik heb de aarde in 6 dagen geschapen, en als we ook naar de grondtekst kijken hoe dat vertaald is, dan heeft de Heer Jezus niet de waarheid gesproken. Dus de Heer Jezus heeft de volledige waarheid gesproken en ik protesteer ook tegen de opmerking alsof ik zou beweren dat als het Genesis 1 een beeld geeft voor de mens van die dagen, dat ik dan in strijd kom met het woord dat de waarheid is. Dat verwerp ik geheel en ik verwerp het ook met al die miljoenen christenen die al vanaf het begin af aan net zo geredeneerd hebben als ik en niet wetend over miljoenen jaren en weet ik wat iets meer zijn, maar die met mij de schepper hebben geprezen, die met mij handhaven dat God de wereld geschapen heeft en dat hij de wereld geschapen heeft zodat de mens God kan loven in zijn werkweek van de eerste tot de laatste dag toe en dat hij op de 7e dag rust. Die 7e dag trouwens die duurt tot vandaag toe blijkbaar, want we moeten God prijzen. Waar is de 8e dag? Er zijn er meer vragen te stellen waarvan je zegt, daar kun je nou over verschillen. En ik wil zelfs ook niemand verketteren die er anders over denkt dan ik. Maar ik zou wel graag die ruimte willen hebben om mijn schepper te prijzen. Zelfs met verwijzing naar de wetenschap. Omdat er duidelijk in artikel 2 van de Nederlandse geloofsleiding staat, wij kennen hem uit 2 middelen. Natuurlijk kennen we hem klaarder uit Gods woord. Als iemand tegen mij zegt, wil jij eens bewijzen dat God bestaat, dan kijk ik niet naar buiten, maar dan kijk ik in de Bijbel. En dan zeg ik, prijs God, van wat ik daar in de schepping mag ontdekken, en wat anderen ontdekken, vooral anderen, want ik heb maar heel weinig ontdekt. Dan zeg ik, dat is een goede aanvulling van het een met het ander. Dank u wel. Ik wil nog even onder artikel 2 van de Nederlandse geloofsbelijdenis vastknopen, hè, waarin je inderdaad ziet dat God zichzelf klaarder en voorkomender te kennen geeft door zijn heilig woord. Dat betekent toch dat we dat woord voorrang moeten geven, bovenaan moeten stellen. Eigenlijk zoals professor Paul dat zojuist ook formuleerde. Hè. Het is met goddelijk gezag bekleed en dat betekent dat we daarmee in de wetenschap rekening moeten houden. Dat onderstreept u ook. Dat onderstreep ik volledig. Ik zou u willen vragen bijvoorbeeld, vindt u ook dat die zon stil bleef staan daar onder Jozua? Of zegt u, dat is natuurlijk in de dagen aangepast, want die zon staat niet stil. Nee, die aarde staat stil, want die draait om de zon. Dan ziet u toch ook, dat is dat ook in de Bijbel. Ja. En waarom zou dat er dan uit moeten vallen? Nee, er is een verschil tussen ons waarnemen en de manier waarop wij die zien en de taal waarmee God tot ons spreekt, de accommodatie. Wij moeten afronden. Ik wil nog 1 vraag stellen die bij mij toch blijft hangen en die te maken heeft met dat begrip dag. Ik weet dat het gevaarlijk is om vast te houden of te doen alsof het gaat om wel of niet 6 dagen. Maar dan kijk ik even naar u, professor Paul, naar de Hebreeuwse tekst en het gebruik van het woord dag daar in relatie tot andere plaatsen in het woord. Hè. Ziet u aanleiding om dat woord dag op een andere manier te beschouwen dan het elders gebruikt wordt? Of moeten we toch denken aan een historische dag? Nou
Nou ja, wat de lengte van de dag betreft, het wordt wel eens een keer of zo op formule gebracht van het moet ook 24 uur zijn. We moeten gewoon heel eerlijk zijn, dat staat er niet. Dus nee. Daar kunnen langere of kortere dagen bedoeld zijn dan wij meemaken. De aanduiding dat het avond en ochtend was geweest, geeft natuurlijk wel aan dat het vergelijkbare dagen zijn. En waarom God ook in Exodus 20 en 31 daarop terug kan komen, dat omdat hij op die manier geschapen heeft, dat daarom voor de mens de opdracht is zich aan dat weekritme te houden. Ik denk dat het punt van discussie ook niet echt serieus is van zijn er nou tijdperken bedoeld, want nee, ook al zou dat 1000 jaar zijn, dan lost het nog de problemen niet op. Het eigenlijke probleem zit van wat is de boodschap van Genesis, hoe lezen we dat? Iedereen snapt natuurlijk ook wel dat gewoon een min of meer letterlijke dag bedoeld is in Genesis 1. Alleen vervolgens, welke consequenties trek je daaruit? Nou, goed, we denken daar dus niet allemaal precies hetzelfde over. Wat ik wel heel belangrijk vind om dat dan als laatste te zeggen, is dat we allemaal toch heel duidelijk merken de belijdenis van God als schepper. Ook het heilswerk door Christus. Het is inderdaad waar dat de kerk in de loop der eeuwen ruimte heeft gelaten voor bepaalde visies. Ik gaf zelf ook aan, dus door die geschiedenis langs te lopen, dat relativeert ook eigen standpunten, relativeert ook wat soms een wetenschap keihard zegt in een bepaalde tijd. En we hebben dus altijd weer te zoeken en te verstaan en altijd de mogelijkheid te overwegen dat wij ernaast zitten. En dat kan zeker in details, maar dat we juist daarin in de hoofdzaken geleid worden door wat Gods bedoeling is met deze gedeelte. En dan sluit ik me daarin geheel aan bij mijn buurman, dat het juist is om God te loven en te prijzen. Dat dat ons hoogste doel is. Ja. En dan, hoe we bepaalde dingen precies opvatten, daar zullen we wel van mening over blijven verschillen. Als we altijd elkaar maar kunnen blijven aanspreken op dat woord van God. Dit is een uitstekende afsluiting die mijn linkerbuurman met amen beantwoordt. En dat is denk ik ook het moment waarop we aan deze discussie proberen een eind te maken. Als ik een slotsom zou willen maken van het geheel, dan zou ik eigenlijk als boodschap mee willen geven aan de ene kant. Laten we ervoor oppassen dat we al te gemakkelijke antwoorden willen geven. Dat we al te gemakkelijk het zij langs de wetenschappelijke gegevens willen heen zeilen of juist langs de letterlijke interpretatie van Gods woord. Want dat hebben we wel gezien dat het zo eenvoudig niet is. Maar er zijn een aantal dingen genoemd die we toch wel heel sterk moeten vasthouden. Namelijk aan de ene kant, en dat is door alle sprekers benadrukt, de mens is en heeft een hele bijzondere positie gekregen in de schepping. Hij is naar Gods beeld geschapen, hij is goed geschapen. We zijn het er ook over eens dat door de zonde daar helaas zo'n breuk in gekomen is, zo'n afval, dat alles zo bedorven is, zouden we kunnen zeggen. En dat overtuigt mij er eigenlijk juist van dat anders dan evolutionisten denken, wij niet zozeer omhoog klimmen en er een survival of the fittest is, waardoor er steeds betere omstandigheden zouden komen, maar eerder het omgekeerde, dat er een verslechtering is, een afzakken op die ladder. Tegelijkertijd mogen we denk ik met elkaar concluderen dat die schepping ons ook een verantwoordelijkheid oplegt, een plicht oplegt. Ook in het licht van de reis die we afleggen met elkaar naar de eeuwigheid. Een reis in zekere zin naar de wederkomst van Christus, naar een nieuwe hemel en een nieuwe aarde. En dat is iets wat ons allen moet opscherpen, zeker als we beseffen dat wij eenmaal goed geschapen zijn, maar door de zonde gevallen zijn. Dat er alleen verlossing te vinden is en ook een eeuwige toekomst door het bloed van de Heer Jezus Christus. Ik wil het daarmee afsluiten. Ik wil u hartelijk bedanken voor uw medewerking. Ik moet zeggen, er zijn een paar vragen per sms binnengekomen. Er zijn er meer binnengekomen, er zijn een paar geselecteerd. Maar die werden ook al door de sprekers gesteld, dus dat was een beetje dubbelop. Vandaar dat ze niet via het scherm gecommuniceerd zijn. Dus excuus daarvoor.
Ik wil vragen of u weer plaats wilt nemen in die stoel. En eigenlijk nog één ding doen, namelijk u een boekje aanbieden. Dat is niet het enige waarmee ik u naar huis stuur, voor alle duidelijkheid. Maar het is een boekje wat juist vandaag verschenen is. De dozen werden vanmiddag binnengekruid. Ik weet niet, Verstedeker, of u het volledig met instemming leest, maar ik heb gehoord dat u ook graag kennis wil nemen van creationistische denkmodellen. En die zijn hier in Rijk vertegenwoordigd. Hè? U doet dat heel regelmatig. Alsjeblieft, bij deze. En het is een boekje, Hoe bestaat het? Zoals ook de naam was van het thema was van deze bijeenkomst. Het is geschreven door Australische en Amerikaanse wetenschappers. En het behandelt allerlei vragen over de schepping. En vanuit een jonge aarde visie, zo moet ik het zeggen. Het is ook te koop. Het is voor een prikje, moet ik zeggen, voor €10 in de hal. Dat was genoeg voor de reclame. Mag ik u vragen om weer plaats te nemen? En dan wil ik vervolgens aan Tommy van Aalst vragen of die met ons deze avond wil besluiten. Dag Tommy. U hoeft niet eens de hoofddirecteur diep in aan te kijken. Kom zo, meneer. Jongelui en andere aanwezigen, mij is gevraagd met een kort appellerend woord te sluiten en met dankgebed. Met het eerste van de 12 geloofsartikelen van de kerk der eeuwen zeg ik met mijn hart, algemeen, ongetwijfeld, christelijk, ik geloof. Het geloof als genadegave van God. Het geloof gewerkt door middel van het onfeilbare woord van God. Het geloof dat zich richt op het vlees geworden woord. Het geloof is een zeker weten. Een vaste grond der dingen die men hoopt, en een bewijs der zaken die men niet ziet. Het geloof waarvan ons troostboek zegt dat ik alles voor waarachtig hou wat God in zijn woord geopenbaard heeft. Een vaste grond, zegt de Hebreeënbrief. Ik zou je willen vragen, het zijn maar 3 versen, Hebreeën 11 vers 1 tot en met 3. En dan gaat het over de zaken die vanavond aan de orde waren. En neem daar rustig de kanttekeningen 1 tot en met 9 bij. Dat is heel verrijkend, over schriftuitleg gesproken. Het geloof dat zich vastklemt aan de godsopenbaring. En, zegt kanttekening 2 bij Hebreeën 11, niet op enig ander bewijs uit de menselijke reden. Het geloof dat zich vasthecht aan de betrouwbare godsopenbaring. En, zegt kanttekening 3 bij Hebreeën 11, door de natuurlijke reden niet wordt begrepen. Maar het geloof ziet alleen op de godsopenbaring. En dan gaat het erom, toen ik in Amsterdam studeerde samen met onze vriend professor van Nieuw-Amerongen, was er heel veel aan de hand in de gereformeerde kerk in Synodaal. Een boekje als van professor Lever, Verstaat gij ook hetgeen gij leest, bracht heel veel in beweging 40 jaar geleden. En nu komen diezelfde vragen alleen veel dichterbij.
Door het geloof verstaan wij dat God de wereld heeft toebereid. Door het geloof verstaan wij alleen door het geloof, dus zelfs niet door het onsympathieke creationisme, dat al oude boek van Keller, de Bijbel heeft toch gelijk, o gelukkig, nee, zelfs niet bij het gezag van Keller. Het gaat om de waarachtigheid. Er was er één bij die later de doornenkroon gedragen heeft. Er was er één bij die zichzelf noemt de Amen, de waarachtige getuige Gods, de eerste en de laatste. Alle dingen zijn door het woord gemaakt en zonder hetzelfde is geen ding gemaakt dat gemaakt is. De naam van Jezus Christus als het vlees geworden woord. En dat geloof richt zich altijd op twee zaken. Op dat onfeilbare beschreven woord van God en de waarachtige getuige. Het begin der schepping Gods. Het vlees geworden woord. Wie zijt gij toch, o mens, die tegen God antwoordt, zal ook het maaksel zeggen tot zijn maker, waarom hebt gij mij al zo gemaakt? Tegen God antwoorden. Ik had het voorbereid en daarom zeg ik het ook, even los van de discussie. Matthäus allemaal niet zo simpel, hè? Met dat huwelijk en met die schepping en met de verhouding man-vrouw en met echtscheiding. Het is ook niet allemaal zo simpel. En wat doet dan de getrouwe, waarachtige getuige Gods? Wat doet hij dan? Dan grijpt hij over alles heen. Over alle scheefgroei in het Oude Testament. En dan grijpt hij naar het waarachtige van Genesis 1 en 2. Hebt gij niet gelezen die van den beginne de mens gemaakt heeft, dat hij hem gemaakt heeft, mannelijk en vrouwelijk, en gezegd heeft? En daar zijn zoveel sociologische, psychologische en andere vragen bij te stellen. En toch, dat hij gezegd heeft, mannelijk en vrouwelijk, en dat God die samenvoegt. En is het niet opmerkelijk dat juist die zaken als verhouding man, vrouw, huwelijk, echtscheiding en schepping. En dat de waarachtige getuige dan zegt, hebt gij niet gelezen? Dat het vlees geworden woord ons dan wijst naar de vastheid van de Heilige Schrift. Ik geloof in God de Vader, die als hij dag zegt, ook dag bedoelt. De Almachtige, schepper des hemels en der aarde, en in Jezus Christus, zijn enige geboren Zoon, onze Heere. Ik geloof in de Heilige Geest. Ben jij ook verbonden aan dat onfeilbare woord, dat je nooit bedriegt? Amen. Zullen we dankgebed besluiten? Almachtige, eeuwige God, kleine mensjes, een oneindige afstand, een verduisterd verstand, de ontwikkelingen der eeuwen, mensjes van deze tijd,
beïnvloed door de geest van de verlichting. Wij antwoorden tegen onze maker. Zoudt gij ons klein willen maken en houden in ootmoed en door het licht van uw heilige geest ons van harte willen binden aan het onbedriegelijke woord van u, willen binden in de weg van wedergeboorte en bekering aan het vlees geworden woord, die gezegd heeft, hebt gij niet gelezen, opdat we door het geschonken geloof zouden mogen getuigen met mensen van Abel tot en met Samuel en de profeten en andere geloofsgetuigen. Door het geloof verstaan wij dat God de wereld door zijn spreken heeft toebereid, opdat de dingen die wij zien niet geworden zijn uit de dingen die gezien worden. Heere, bewaar ons bij de eenvoud van dat woord en leer ons die twee woorden die we elke zondag horen in de kerk, in de hartelijke overeenstemming met de kerk van alle eeuwen en plaatsen. Ik geloof. Wilt u deze avond doen zijn tot opscherping en tot verbinding aan u en aan uw woord? Wilt u ons allen in het uiteengaan gedenken? Het viertal dat ons van dienst is geweest in het interview en ook in de discussie. De heer De Bruin, allen die zich bij de RD Media Groep betrokken weten, zoudt u hun werk willen zegenen. En zoudt u in deze wereld verloren in schuld, door de herscheppende genade in Christus Jezus, uw lof willen doen zingen. Heere, verzoen het verkeerde van deze avond en zegen het uwe. Bewaar ons, ook in het naar huis gaan. Alleen om hem, het woord, uiting van gedachten van God. Het woord dat met de doornenkroon gekroond is. Hij was getuige, hij blijft getuige van uw waarachtigheid, alleen om Jezus wel. Amen. Allemaal wel thuis en wel te rusten.